Hast du den Link durchgecheckt? Die sind qualifiziert. Hi. Warum kommt hier so ein Nähschädel rein? Weil sie hat hier einen Stage erlebt. Können dort der Herd bitte nicht verdrehen. Kostet die Iris anschauen. Ja, das sollte reichen. Let's start. You're ready. I was going to ask if you want to turn the lights out. I say we'll officially, but that's just Yeah. Buenas. Bien, gracias. Bien, bien. ¿Vai nicht wieder an der Fähre kommen? ¿No quieren llenar las filas adelante? ¿Quién no le gusta el aire frío aquí? Sería más frío. Could you have this on? That is just a mic for the yeah. transmission. Okay. Any way to get them down here? I asked them already. I don't know. We will leave that Jugend! on. Jugend! Hay ni leva hier verder? Yeah, I just turned it on 24. Is that not? At least. I need 22. Hola. Voltage. Hola. Hier ist verder sta ruim. Well, that's fine. You can turn it on 24. No problem. I can turn it on 22. That was 24 as well. Maybe 23 back there. I like my students to get closer. I know. They're afraid only for 5 minutes. So, ¿listos? ¿Tienen todo asiento? Ahí Holanda Zak. Uh-huh. Hier fährt es nach Rügen. Hay lugar aquí.
Cool. So. Ja. So, genomen, Sola? ¿Estás listo, Abraham? Wir mussten wieder eine Entscheidung treffen, was dich anzutischen. So, nu haben wir hier onze Klas. Hier fährt es nach Rüm. Weil je nicht zaten? Je wollen best wachten? Okay. Hier fährt es nach Rüm. Understand what I'm saying? Okay. It's okay. Thank you, Naomi. So, genomen, Sola? Good evening, everyone. Ik freue mich sehr, dass wir hier kunnen zijn. I'm very happy that we can all be here together. Ik wil alle nieuwste BILT-schüler welkom heten. I want to give a special welcome to all the new BILT students. Wer ist das erste Mal an irgendeiner BILT-schule? Who's here for the at BILT school? ¿Quién está por primera vez en una escuela BILT? Aquí varios, qué lindo. Wir haben Dr. Grady von States hier. We have Dr. Grady here from the United States. Ein großen Applaus für ihn. So, wir haben einen schönen Steak bebraten von dir. We have a very nice steak at Brasa today. Das ist eine Tradition geworden. It's a bit of tradition now. Dat we met alle onze BILT-redner schon mal doorgaan. That all the speakers that come for BILT school, we will come to Brasa. Niet alle, maar meestal alle. Not all, but most of them. So, wanneer nu was ook een Brassagent vrij gehouden krijgen, So if you want free Brasa Jen, dan was je met de BILT-school leren worden. we'll teach you for BILT study. So, ik vrees me voor wat we van jou zo was gaan. I'm so excited for what we're going to have tonight. En als we hier aankomen van de airport bed hier, When we came here from the airport, dan hebben we al een duidelijke tijd met wat we alles kunnen reden van jou en mij. we talked about what we could talk about today and tomorrow. En we kunnen meest niet uitvinden wat we zullen aannemen, want we moesten zo sehr veel uitloten. And we couldn't really decide which topics we should pick because there's so much that we have to exclude. En onder wie dat meint dat we waren met irgendwanneer fresh in de BILT-school gaan met Dr. Grady. In other words, we'll have to have another BILT school soon with Dr. Grady Want er is zeer veel materiaal wat er nog te leren is. because there's very much that we can learn yet. Zo, wel we bidden So let's pray en dan willen we goed aanvangen. and then we'll start. Dankzij voor deze avond, we loven en prijzen die dat we kunnen leren. Ook dat we leren kennen van de wat u de wereld gemerkt hast. Dat dat niet door een knal passiert is, niet dat we van open komen, sondern dat we weten, we hebben perfect in God, wat alles gemerkt hat. We willen die loven, prijs Jezus Christus. In die naam. Amen. So, Dr. Grady, it's yours. Probably want to move that out of your way. You want one of these? Saying you probably want to move, you're going to be able to use it, right? Well, good evening. Good news. They didn't say anything back. I know. Der hat nur Strich gesagt. You know, I thought you told me this was the friendly crowd. Ich dachte, das ist jetzt wieder freundliche Versammlung. I'm glad to be here. Ik zie froh dat ik kon hier zijn. It'd be nice if you were glad to be here. Ik word niet vrij wat jij vrouw moet zijn hier zijn. That's already better, but let's try it one more time. Go on. Good evening. Good evening. See, that's better. Oh, dat is wel beter. Well, as introduced, I'm Dr. Grady-McMurtry. So, ik wil je mij voorstellen, ik zie Dr. Grady-McMurtry. I have quite a challenge being here. Ik heb een grote uitdaging dat ik kon van jou hier zijn. You see, I am a biblical scientific creationist. Zo, zoals je weet, ik zie een scientifico wat aan de Bibel gelooft en aan de erschaffing gelooft. I used to be an evolutionist. So, ik wil mal zeggen wat aan de evolutie gelooft. En ik wil hier een woord erklären. Evolution, dat is dat woord wat in de Bibel, niet in de Bibel, wat de mensen gebruiken, om geloven dat de wereld is plus van een knol erwijkt. Niet zo? Dat is plus
Steiner zijn opgekomen en dat is terecht toeval zijn die opgeknald en doordat op eenmaal had de leven gekregen, nu zijn we hier. Dat is wat evolutie meint. Zijn je alle hier? Weet je wat evolutie meint? Oké, dat is dat het wel door een knal passiert is. Dus hij heeft me zin gegeven. Go ahead. Thank you. I was born and raised as an evolutionist. Ik zie geboren en opgetrokken als een evolutionista. I earned all of my science degrees as an evolutionist. Ik heb alle mijn titels van de universiteit, zoals een zin wat aan evolutie geleefd. I taught it at the university level. En ik ga aan de universiteit onderricht van evolutie. I have been a teacher all my life. Ik zie een leraar geweest mijn ganse leven. I know that's true. Ik weet dat het zo is. My mother told me. Mijn mama heeft me dat ze gezegd. She says I was born teaching. Zij zegt, ik zie geboren en ik ga al onderricht. I figured she ought to know she was there at the time. Sorry. I figured she ought to know she was there at the time. Ik weet wat zij weer doen als ik geboren werd. See, that was the problem I was thinking I might have. Dat is de trouble wat ik dacht wat ik kon hebben. You see, I always like to insert humor in the serious stuff. Ik leg aan veel spaß te hebben wanneer wat sehr ernst is. But I don't know how to be funny in German. Maar ik verstehe niet zo funny te zijn in Deutsch. I'm a full-time teaching missionary. Ik zie een voltijdige missionair wat onderrichten deed. I work in now 21 languages around the world. Ik schaf van jou aan in 21 spraken rond de ganze Welt. But I think we're going to have a good time. Maar ik geloof we waren een fijne tijd hebben. But I used to be an evolutionary believing scientist and teacher. En ik wiemel zijn wat aan evolutie geloven deed, een scientifico weer en daarna een leraar van dat alle. But at the age of 27, Dat ik 27 werd. I did what a good scientist does. Ik deed dat wat een goede geleerde en wetenschapper, scientifico en wetenschapper dat hetzelfde wordt. Ik deed dat wat een goede scientifico en een wetenschapper deed. I want you to listen very carefully. Ik wil dat je goed oppassen. There are many scientists who are not good scientists. Dat je vele scientificos en wetenschapper wat niet goede wetenschapper zijn. A good scientist does not seek knowledge. Een goede wetenschapper die zoekt niet naar erkenntnis. A good scientist does not seek knowledge. Een goede wetenschapper die zoekt niet erkenntnis, maar weten. A good scientist seeks truth. Een goede wetenschapper die zoekt naar waarheid. You know, half the things that you hear are not true. Je weet dat de helft van de zaken wat je zo aan hier die zijn niet waar. But in a search for truth, Maar zoals we op naar de waarheid zoeken, I became a Christian. zo werd ik Christ. I became a Christian when I found out Ik werd een Christ als ik uitvond that truth is not a concept. dat de waarheid niet plus een gedanke is. Truth is a person. De waarheid is een persoon. If you'll open your Bibles to John chapter 14. Wanneer je de Bibel opmerkt in Johannes, de 14e kapitel, John chapter 14, Johannes kapitel 14, verse 6. de 6e vers. Jesus says, Jezus zegt, I am the truth. ik zie de waarheid. And truth is a person and And- not a concept. En de waarheid is een persoon en niet plus een gedanke. And if you want to have access to all the truth there is in the universe, En wanneer du was toegang kan tot de ganze waarheid, wat in de ganze wereld is, all you have to do is ask that person to come into your life. alles wat je doen moet, is plus die persoon vrouw in die leven aan te komen. And in search for truth, at the age of 27, I became a Christian. En als ik met 27 naar waarheid zeker deed, doordat werd ik een Christ. But now I had a really big problem. Maar nu had ik een zeer grote trouble gekregen. Can you imagine what my problem was? Wist u wat mijn trouble was? No. No? Well, how do you have a personal relationship with the creator of the universe and still teach evolution? So, wo kannst du ein Verhältnis haben mit den Erschaffer von der ganzen Welt? Wo kannst du mit denen ein Verhältnis haben und danach einmal die Evolution unterrichten? I had a problem. Ich hatte einen Trouble. But I'm smart enough to know I had a problem. Aber ich kann mich gut uitfiguren, wenn was ich einen Trouble hat. So I spent 16 months
reevaluating all the science that I had learned. So ek deed over 16 maanden rein alle sciences, alle wetenschaften durchgegaan waren wat ik in recht had. Natural law, Dat naturale gezaads, the natural processes, de naturale zaken passeren, de proces van naturale dingen. and the physical evidence. En wat, wat we zijn kunnen, wat fysische, wat we einfach zijn kunnen en antwoorden kunnen. And after 16 months, I asked myself one last question. En na 16 maanden dan vroeg ik me nog een grote vraag. Could the law of gravity ever evolve? Kun dat gezaads van dat man irgendwat hier is, dat vallen deed, kun dat zich evers vertuschen voor wat anderen? Could gravity ever have been something less and evolve into what it is? Kun dat gravidad dat is, dat vallen deed niet. So kun dit gezaads dat vallen deed op eenmaal voor wat anderen zich tussen als wat dat van jou is. En dat weinig meer wordt. It is one of the true constants in the universe. Dit is een van de zaken wat immer überein zijn in de ganze wereld. The answer, of course, is no. En de antwoord is nee. The law of gravity had to come into existence whole and complete. Dat gezaads dat irgendwat vallen deed, dat het gewicht heeft, dat is een gezaads en dat is einfach vorig is dat is. And that means it had to be created. En dat betekent dat dit gezaads, dat een ding vallen deed, dat moest gemerkt worden, dit gezaads. We call it the law of gravity. So, en we nemen dat gezaads van gravidad, dat zaken vallen doen. Think. Denk man. What does it take to get a law? So, wat braucht dat ten een gezaads krijgen? You must have a lawgiver. Du moet einer, der een gezaads geven heeft. If there is no lawgiver, there is no law. Wenn du nicht einer ist, wer das Gesetz rückgeben wird, dann hast du einfach bloß nicht ein Gesetz. And so there's a lawgiver who created the law of gravity. So du hast ein Gesetzmerker, oder ein Gesetzgeber, der hat das Gesetz gemerkt von der Gravidad, das Sache fallen. And you instantly understand that all the other laws of science had to be created. En dan dadurch kan we weten dat alle eeuwige zaken in de scientie en de wetenschap moeten ook gemerkt zijn. No natural process is of any value unless it's whole and complete. So alle naturale processen, dus dat zaken irgendwo verwandelen, dat is einfach vorig en compleet, dus dat is. Therefore, all natural processes had to be created. So daarom moesten alle naturale processen, zoals dat gezegd is, dat moest irgendwer merken. And the physical evidence, which I knew already, En dat wat zich in de natuur bewezen heeft, de bewijzen wat we hebben, en ik wist dat al, had an alternative explanation. du kan we de wereld op een ganz andere weg op eenmaal non-kijken, erklären. That everything we see on the surface of the earth came from a great flood. Zodat alles wat we op aan bovenkant van onze eerd zijn, dat bewijst dafür wir, dat komt van een grote vloed, wat man je was, een overschwamming. And so that night I became a biblical scientific creationist. So die eine Nacht war ik een biblischer, biblical, Scientific creationist. een biblischer Wissenschaftler, wat aan de erschaffung gelebt heeft. And then I had two choices. En ik had dan die dag twee zaken wat ik niet willen kan. I could get angry Ik kan onverdaald worden. that I've been lied to all my life. Dat ik me veel leo waar we de ganze leven. Or Ouder. I could get even. I could get even. Ik kan gelijk uitkomen. And I decided to get even. En ik dacht ik wil plus gelijk uitkomen. For the last 49 years, I've been traveling the world teaching about the truth of creation, both biblically and scientifically. So, voor de laatste 49 jaar heb ik de ganze wereld rondgereisd en heb in recht over dat God de wereld gemerkt heeft. En ik heb dat als een wetenschaftler gedaan en ook biblisch bewezen. We have only 2 nights together. We hebben plus 2 avonden gehad. That's a little tough on me. Dat is best hard aan mij. I've got about 100 subjects I need to cover. So, ik heb ongeveer 100 zaken wat ik met jullie doorreden wil. Now, normally, and I think tomorrow night, So, wat we normaal doen, en ik leg maar eens te over, I have lots of pretty pictures. ik heb smakke beelden. And
I talk while I show you the pictures. En ek wil vertalen während ek jullie de beelden wijs. I'm sorry. There's no pretty pictures tonight. Ek denk maar uit, er zijn niet smakke beelden van jou. But there's a lot of excellent information. Maar er zijn zeer goede informationen. And in this class, you really need to be paying attention. En die was maar zeer oppassen naar deze informationen. So, are you ready? Best u right? Yes. 3 people. 3 sterk krijgen. Yes. 4. 5. Well, in talking to Pastor about what we would do tonight, Zo zeg ik met de pastoor reden dat wat we nu werkelijk worden dan van ons overs. we're going to talk about the biblical, theological reasons We worden van jou over de biblische, over de theologische gronden reden. why you cannot accept an old earth, old universe view. Wenn wat we dat niet aannemen kunnen dat onze wereld zeer oud is, biljoenen jaar is. You see, it is the acceptance of a young creation that is the foundation of Christianity. So wenn we moeten dat aannemen dat we een jong erschaffene eer hebben, dat we can you repeat this phrase? Can you repeat this phrase? Yes, I'll try to remember. What did I say? It's the acceptance. You have to accept that we have a young Exactly. It is only the understanding and acceptance of a young earth, young universe that is the foundation for Christianity. So dat is bloos wenn we verstaan dat we een jonge eer hebben, wat van God gemerkt is, dat is een grond dat we de grond van ons christelijke geloof van de eerste dag. Now, there are Christians So dat ja voor wat christen, who compromise the Bible with the secular world. die vertuigen die schwijnen de Bijbel aan met de buitenlijke wereld, de niet-christelijke wereld. There are Christians who learn evolution in school. Zodat je christen wordt de evolutie, dat van knal komt, en de scholen in de rechten doen. And because the church does not do a good job of teaching creation, En wenn de kerk niet een goede arbeid deed in de erschaffing in de rechten deed, there are Christians who make this compromise. dat je christen die merken einfach diesen compromise. Die merken einfach diesen Fehler, oder die gehen dit aan, dat ze einfach wat falsch in de rechten worden. And they say, well, the Bible says God created, En ze zeggen, oké, de Bijbel zegt wel dat God gemerkt heeft. and so God's the creator. Zo God die merkt. But Aber in the government schools, they teach students that evolution is true. in de scholen in de rechten ze ons dat de evolutie, dat is de waarheid. It isn't true. Dat is niet de waarheid. As a matter of fact, I can tell you that there is no science to support evolution. Ik kan die dat ganz klar zeggen, dat er is geen wetenschap wat onze evolutie in de staat heeft. It's a religion. So dat is bloos een religie. Evolution is the religion of atheism. De evolutie is de religie van atheïsme. Atheïsme is een wat niet aan God geloven. Die geloven aan geen God. So it's a religion that says that there is no God. So deze evolutie, dat is een religie die zegt dat je hebt geen God. It is equally religious to a religion that says there is a God. Dat is gelijk zo religieus als zo'n religie wat zegt dat dat een God heeft. But Aber there are Christians who say, well, the Bible says God's creator, dat je hebt christen die zeggen, oké, de Bijbel zegt dat God de maker van alles is. so he's the creator. Zo hij is de maker. But Aber in school they learn evolution, in de school in de rechten ze van evolutie. supposedly over millions and billions of supposed years. Dat is over miljoenen en biljoenen jaren waarschijnlijk passiert. And they say, okay, En ze zeggen, oké, we'll just kind of compromise them together. zo wie worden die bloos een best is een toad mixen. And they say that, well, God used evolution to create. En dan vangen ze aan te zeggen, God heeft de evolutie bloos gebruikt te maken. That's not true. Dat is niet zo. And it's an important point. En dat is een wichtige punt. So tonight, as theology students,
So vandaar, als Bibelschüler, als Theologieschüler, we're going to take a look at this question. wo wir uns diese eine Frau ganz verdichtet bechecken. There are different old earth views that some Christians hold. Er zijn verschiedenste Glaubensrichtungen, dort einzig Christen glauben, dass die Welt alt gemacht ist. One is called the gap theory. Ein ist genannt die Theorie, eine Lehre, dort eine Spannung, eine Spannung ist. It is also called the pre-Adamic position. Pre-Adamic position. Dort ist die Lehre, was genannt wird Pre-Adamico, dort ist von vor Adam. And when it was invented by a human being, Und als die Menschen sich diese Lehre uitvangen, he called it the ruin restoration theory. die nannte dort Ruin restoration. Yeah, ruin restoration theory. okay, dort ist die Theorie, oder die Lehre von, dass nur zwei gemerkt wird und dann war abgebaut wird. Yeah. But there are other compromises that some people make. Aber du sind auch einige andere Sachen, wo einige Menschen noch mehr abspielzaten oder zwei merken. One is called the day-age theory. Und dort ist die Dag-Alla-Theorie, oder Lehre. That each day is millions or billions of years. Dort jeder Tag, was Gott erschaffen hat, der ist Millionen Jahre. And then there's another one. It's called the allegory theory, but it's just a story for people to accept. So, und dann gibt es noch ein, dort ist bloß eine Geschichte, wo sie annehmen können. I do want to say something very serious. Ich will das, was sehr ernst ist. These are people who are willing to accept Jesus Christ as Savior. Das sind Menschen, die so in der Rechte, die sind wahrlich Jesus Christus als Errader unternehmen. But they are not willing to accept Him as Lord. Aber sie sind nicht wahrlich als ein Herr unternehmen. Did you hear that? Hast du dort gehört? They're willing to accept as Savior for salvation, Sie sind wahrlich Jesus unternehmen als ein Radar zum geraten worden. but they think they're smarter than God, Aber sie glauben, sie sind ein klein bisschen klüger als Gott. and that they can pick and choose which parts of the Bible they want to believe. Und sie können sich auswählen, welche Parts von der Bibel sie glauben wollen. Anybody here think they're smarter than God? Jemand glaubt, dass er klüger ist als Gott? If so, I'd like to talk to you. So, wenn du bist, dann will ich mit dir vertalen. Well, we're going to be taking a look at why none of these theories are acceptable. So, wir wollen ein bisschen nachchecken, wo keine von diesen Lehren annehmbar sind. A simple, clear, just read the Bible tells you that creation occurred 6,000 years ago. Wenn wir bloß einfach die Bibel lesen, dann wissen wir, dass unsere Welt 6000 Jahre zurück gemacht ist worden. However, Aber, and I want to illustrate up here. ich will hier was wiesen. We are going to be talking mostly about the gap theory, but it represents all of the other compromises too. Wir wollen von der ersten von dieser Theorie, oder dieser Lehre reden, dort als die Gap Theory, oder die Spannung Lehre, oder Theorie. And the gap theory says that God created everything in Genesis chapter 1:1 a long, long time ago. Und dann diese Theorie, die sagt, oder diese Lehre, die sagt, dass in 1. Mose 1, Vers 1, dann hat Gott die Welt ganz und gar gemerkt, aber dort erst all sehr lang zurück. Billions of years ago. Millionen von Jahren. And then, what happened? Und dann, was ist dann passiert? Well, what happened is the original first creation, it got so bad he had to completely wipe it off. So die erste Erschaffung, die er gemerkt hat, die war so schlecht, dass er musste einmal ganz auslassen. And he started over with Adam and Eve. Und dann fängt er frisch an mit Adam und Eva. And that there's millions and billions of years between Genesis 1:1 and Genesis 1:2. Und sie sagen, es sind Billionen von Jahren zwischen 1. Mose 1, Vers 1 und 1. Mose 1, Vers 2. And that Genesis 1:2 is a second creation. Und dort 1. Mose 1, Vers 2 ist eine zweite Erschaffung, was dort passiert ist. Now, I hope you don't believe that. Ich hoffe, du glaubst das nicht.
But there are Christians that do. Aber dat ja vele Christen wat doen. And you and I En du en ek, need to lovingly correct them. wie moeten lieftoelig deze personen terechtwijzen. You could say amen. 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 Je kunt amen zeggen to that. You can talk with me. I'm from out of town. So, du kannst met mij vertalen, ik zie van een andere stad. But we need to lovingly correct them. Aber wie moeten lieftoelig deze personen terechtwijzen. So we're going to talk about the reasons why you cannot theologically, biblically accept this view or anything like it. So, wie moet wel van jou even reden, wat wie van de Bijbel her zo'n welt, waar we zo'n leer dat niet aannemen kunnen. This is a quotation. This is a quotation from Dr. James Barr. Dit is een tekst wat van James Barr geschreven heeft. He's a world-class professor of Hebrew from Oxford. Hij is een hoog aangeziene leraar van Hebreeuws, de Oud-testamentelijke spraak van de Universiteit van Oxford. And what he's saying is he doesn't know of anybody, En wat hij zegt, hij kan no professor anywhere, geen leraar ergens in de wereld, that doesn't read the book of Genesis wat de eerste Mozes lezen deed. and agree that whether they believe it or not, it says things were created 6,000 years ago. Als ze dat geloven of niet, de wereld is 6000 jaar terug gemaakt worden. Here is one quotation I think we might try. So dit is wat we verzekerd hebben zaten. This is from a Christian author, Dit is een christelijke schrijver. a Christian apologist. Hij is een christelijke apologista. Een apologista is zo'n wat de Bijbel, I can help if you like. apologist to, I know the word, I just need the explanation for the word. Well, I am a Christian apologist, Ze act zelfs een christelijke apologista. but the word apologia in Greek Dat woord apologia in Griechisch, means defense. dat meint varastonen. And who is an apologist? En wie is een apologista? Someone who defends the faith. Zijn defenderen, wat is een beter woord? Varastonen, niet zo? Beschützen. Ja, sind aber dort beschützen. Also ist in der Defense in Football, weet je niet zo? Der wordt opposite. Huh? Verteidiger. There we go. Sind actually een christelijke verteidiger. But it means more than that. Aber dat meint ook meer als dat. It means a defense of the faith, Dat is een verteidiger voor de geloof, which is so rational, wat een denkende denk is. reasonable, En dat is chavi evalueren. logical, En dat is logico. and so based on Exact. evidence, En du is dan tekens te veel. it becomes an overwhelming offense. En dan ja dat een geradere Overwhelming. I'm overwhelmed right now. I noticed. Ja. Evangelende wat geen on, mensen wat geen on doen. An overwhelming offense. So dus einer wat dat vertedigen doen en de andere wat geen on doen. So an apologist is a defender of the faith, where the defense is so rational, reasonable, logical, and evidence-based. So een apologista dat is een mens wat einfach den Glaube bewijzen deed, er waar stonen deed, en hij gebruikt dat denken en hij gebruikt de raison, dus dat wat de oorzaak is en dat wat logisch is, wat zo is, en hij gebruikt de bewijzen op de wereld te veel. Becomes an overwhelming offense. En hij gebruikt, en dat alles wat geen gebruikt, geen de eeuwigheid. In Romans chapter 1, In Römer kapitel 1, Paul wrote a letter to the evolutionists. door unerreicht Paulus voor de evolutionistas. It starts in verse 16, En dat zegt dat in 16e vers. and it goes to the end of the chapter. En dat gaat ganz bij een bij een kapitel. And Paul says evolutionists don't even have a defense. En hij zegt, de evolutionistas, die hadden niets hem geenlijn. He says they are defenseless. Hij zegt, die hadden geen Widerstand. Now, with that in mind, So, wat we aan dit denken doen,
I want to read this because Ek wil dit vir julle lees weens. surely it is one of the bitterest of ironies that those who are so determined to find a compromise, allowing them to believe the biblical record, are those who, because of that very compromise, ended up believing the Bible less and less until finally they do not believe it at all. Ooh, I'm not, surely, this is very hard to translate. I understand that. Huh? Jo, check me nog wel op Juftic. We have good technology here. Yes, we do. Zei me wanneer je I check. can summarize it if you'd rather. It's okay. He will send it me. There, now I have it. There we go. Wahrscheinlich ist der betterste jenon zijn dat die jaren die zo entschloten werden een compromis te vinden. Compromis dat is nee, dat is niet een verspreking. The door. En we zijn okay, we treffen ons in de mat. Ja. Een compromis dat is een compromise in Engels dat is het woord wanneer ik ja, er zijn twee zijden en ik zeg ik wil een beetje van de waarheid afloten. Dan doe ik dat compromitteren, ik compromise de waarheid. Verstoor je dat woord? Maar werk je nog zegt dat je wat die schuldige van het woord dan nog wel alles is. Sorry? Die compromis in dit geval, merk je die eerste stap had, dat doet hij sehr gut. Und dann auch frei hat er die schuldige von gesagt. Du verschönst dich dann sozusagen. Ja, aber du gehst von an, omdat de waarheid niet wordt eingehouden, niet zo? Dat is een compromis. Du laat van de waarheid een ander weer af. So I'll just explain that word. Waarschijnlijk, als de betterste geen aanzien, die jaren dat we entschloten werden, een compromis te vinden, die dat mogelijk maakt in biblischen Bereich te geloven. Door wens dat we dit compromitteerd hebben, dat compromis hebben, zijn we te guter laat, wanneer aan de Bibel, wanneer de Bibel den Glauben schenken, dat het schließlich nicht mehr über den Glauben geht. Can you summarize it once to understand it even better? And what he's saying is, Wat hij zegt is, if you make one compromise with what the Bible says, wanneer je eenmaal een waarheid aflaat, wat de Bibel zegt, then it will lead to two. dan worden er wel twee waarheden zijn wat je aflaat. And two compromises En dan wanneer je driemaal twee zaken aflaat, leads to four. dat brengt de vier. Anytime you compromise the Word of God with anything, you've made a major mistake. Jedes Mal, dat je de Bibel één ding uitlaat, merkst du een zeer grote Fehler. Agreed? Bist du met einverstanden? Yeah. Compromise is a wedge. It Dit, just gets bigger and bigger. dit afloten, dat je een spoling wat geraten en geraten en geraten wordt. Okay? Now, this has is a quote from Martin Luther. Dit is een ding wat Martin Luther geschreven heeft. And he wrote, when Moses writes that God created heaven and earth and whatever is in them in 6 days, Hij zegt, wanneer Moses dat schrift, dat God den Himmel en de aarde gemerkt heeft en wat er nu bijna is in 6 dagen, then let this period continue to have been 6 days. dan loopt wie dit tot dit 6 dagen geweest hebt. But if you cannot understand how this could have been done in 6 days, Maar wenn du dat niet verstaan kannst, wie dit in 6 dagen passieren kan, then grant the Holy Spirit the honor of being more learned than you are. dan zei dat de Heer Jezus meer weet als dat wat du geleerd hast. For you are to deal with the Scripture in such a way that you bear in mind that God Himself says what is written. Wens wie dealen met, wie gaan te doen met de Bijbel, met de schrift in zo'n weg, dat we doen denken moeten dat God zelf heeft dat geschreven. But since God is speaking, Maar wenn God redet, it is not fitting for you to wantonly to turn His word in a direction you wish to go. dan wens kost er woord niet merken, op zo'n weg merken als du dat was gaan. I think that's a fairly
strong quotation, don't you Ik geloof think? dat is wat ziemlich stark wat du geschreven hast, niet zo? Yeah. You know, there are so many people who say, I just can't believe he created all of the stars and galaxies and flowers in 6 days. Ja, mensen konden niet geloven dat God al die bloemen en de ganze Welt en alle sterren en de sterren nog weer auf alle aan 6 jaar gemaakt heeft. Have you run across people like that? Best u mal bij zo'n mensen voorbij gekomen wat ze niet geloven kennen? I just can't believe he could do it all in only 6 days. Die zei, ik kon het niet geloven dat God dit met een 6 jaar gedaan heeft. And I admit, when I became a Christian, En ik moet dat toestaan als ik een Christ werd. you know, it was hard for me initially to accept that. Dat was aan Anfang ziemlich schwer voor mij dat aan te nemen. But I've been a Christian 50 years. So, maar ik zie nu al Christ voor 50 jaar. 50 jaar. I said 50 days, sorry. I said 50 days, yeah. 50 years. 50 jaar! But today, Maar nu, vandaag, knowing all the science that I have learned in the last 50 years, al die wetenschap wat ik in de laatste 50 jaar geleerd heb. and I still read what evolution has published too. En ik lees dat eens nog eenmaal wat de evolutionisten alles in de rechten doen. But today I ask the question, Maar vandaag stel ik de vraag. why did it take so long? Wenn wat wird das so lang? Wird das so lang? You see, except for day 6, Van de uitname de zesde dag. where clearly there's a sequence of events during the day of day 6. En du hast wirklich eine Reihenfolge von Dingen, die in den zesde dag passieren. I really think God could have done every single thing he did on day 1 in 1 second. Ik geloof dat God had kunnen rein alles in de eerste dag in 1 seconde. And then he waited 23 hours, En dan wacht hij nog 23 stunden 59 minutes, en 59 minuten and 59 seconds. en 59 seconden. Day 2. Dan weer tweede dag. And then he waited 23 hours. En dan wachten we 23 stunden. Day 6 is the only day that obviously various sequential things occurred. De zesde dag is de einzige dag, wo Sachen in een Prozess horen, in eine Reihenfolge. Now, each day of creation is one rotation of the earth, just like we experience today. So, jeder Tag, wo die Welt gemerkt wird, von dieser Sache, wie einmal die Welt umgedreht, kriegst du es von der ersten Tag aus. But anyone who says, I just can't believe that God can do all that in 6 days, Aber jeder einer wird sagen, er kann bloß nicht glauben, dass Gott dort in 6 Jahren kann tun. their God's too small. Der Gott ist einfach zu klein. Hello? Hallo? We serve a big God, Wie deinen großen Gott. unfathomable God. Ein unuitsprechlichen Gott. And so, well, let's talk about these things. Now, these are the books of the New Testament. Das sind zum Beispiel die Bücher vom Neuen Testament. Now, all of them except those 5 Jeder ein Bücher diese 5 hier, was hier getekend sind. treat Genesis 1 to 11 as history. Sorry. Treat it as real Oh. history. Die schreiben über 1. Mose als eine wirkliche Geschichte. So all the books of the New Testament except those 5 Alle Bücher vom Neuen Testament, Bücher diese 5, treat Genesis 1 to 11 as serious, real history. die schreiben über 1. Mose von 1 bis 11. Kapitel als eine wirkliche Geschichte, was da passiert ist. And I hope you're taking notes tonight because we're going to go through a lot of stuff. Und ich hoffe, du das ein bisschen Sachen abschreiben, wenn sie durch die Sachen gehen. Now, I just want to talk a little bit about history. Ich will ein klein bisschen über Geschichte vertellen. Why did Christians stop believing in creation? So Vince- why did some Christians? Wenn wat der einzige Christen abhören in der Erschaffung zu glauben. Because the historic position of the church was always a young creation. Wenn über die ganze Geschichte glaubt die Kirche immer, dass die Welt jung erschaffen wird. Jesus believed in a young creation. Jesus glaubt auch, dass die Welt jung erschaffen wird.
But what happened? Aber was passiert? Well, in 1795, In 1759, there was, nee, a, 95, there was a man named James Hutton. toen we een man, dat we een James Huttons, And well, his name is just James Hutton, but it's his book. It's the reason for the apostrophe S. maar dat we zien buik wat eens hier dat je bracht. But he wrote a book Hij schreef een buik, in 2 volumes en wat in 2 plaatsen geschreven werd. called Theory of the Earth. En dat weer de leer van de eerd. I apologize, he's Scottish. En ik, mir dat leid, want hij is van Schotland. You don't understand why I'm apologizing. Du verstehst nicht, wen Wort ich mir entschuldige da. Don't worry about them. They're just doing their Pass nicht ab, thing. nur die Hand. Well, my last name is McMurtry. So, mein Hängernummer ist McMurtry. It's Scottish. Und dort ist von Scotland. I apologize. Dort tut mir leid, dass er von dort kommt. But in his book, he said that there was no semblance of a beginning, no semblance of an end. That there was no beginning, there was no end to time. So, das schrieb sagt, dass in seinem Buch, dass wir nicht ein Anfang und ein Ende von der Zeit. And he started getting people to think that the Bible was not telling the truth about the age of the earth and the universe. Und dann fangen wir die Menschen zu zweifeln, dass die Menschen nicht mehr glaubten, dass Allah von der Erde und von der ganzen Welt. Then, in 1813, Dann in 1813, Thomas Chalmers in England invented the gap theory. dann fang Thomas Chalmers fang uit deze gap theory, oder diese Lehre von dat eine große Spannung wird. Again, it was never the historic position of the church, Dat wir niemals in der Kirche staat unerreicht waren. but he invented it in order to compromise what was then the new science of evolution into the Bible. So hij deed het aber uitvingen, deze Lehre fang hij uit, dat hij nie een weg kon vingen für die Scientia in der Bibel, oder dat die Wissenschaft, dus dat kon von der Evolution gebracht werden. And so he started getting people to think you could make this compromise. So hij maakt de mensen denken dat du kus dat raaf weglaten van de Bibel. And finally, En dan te gaan laatst, in 1859, in 1859, Charles Darwin published his very famous book. dan schrijft Charles Darwin zijn zeer bekende boek. And people in England, I'm sorry about that, in 1859, In 1859, people in England were actually looking for a reason to believe there was no God. dan vangen de mensen aan te kijken als du een grond wie dat het niet werkelijk een God geeft. And Darwin's book gave them an excuse. En Darwin zijn boek gaf dat een uitreden. It's not a book of science, Dat is niet een boek van wetenschap, but aber in 40 years he convinced the world that evolution was true. in 40 Jahren kann er die ganze Welt überzeugen, dass die Evolution so wird. And billions of people have gone to hell because of these men. En Billionen von Menschen sind, wenn diese 3 Menschen naar de hel gegaan. This is serious stuff. Dat is zijn eerste dingen. So just to review, Plus hem nadenken, the gap theory was invented in 1813. die Spulungleer, die we in 1813 uitgevonden. It's not the historical position of the church. Dat is niet wat de kerk dan inrecht had. In 1876, In 1876, it was expanded by another man named George Pember. we schrijven George Pember, die schrijft nog wieder über dit ganze wat Jan geschreven had. In 1917, it was used to evangelize the world. In 19 what? 1917? 17. In 1917 waren deze dingen de wereld te evangeliseren gebracht. Additional work in 1963 Dan werd er nog meer door geschreven in 1963. caused many Christians to accept an old earth. De wat? To accept an old earth. Dat maakt dat vele mensen aanvangen te geloven dat de wereld werkelijk oud wordt. But it violates Scripture. Maar dit gaat geen de schrift. Again, if
if your opinion doesn't line up with God's opinion, then your opinion is wrong. So, wenn du eine andere Meinung hast, als die, was Gott hat, dann ist deine Meinung einfach bloß arg. Agreed? Hast du mit mir einverstanden? Oh, at least I'm starting to get some Ja, action here. Yeah. das fängt ja an Leben nicht zu This, machen. this is good, yeah? That's good, yeah? The mind is getting a little warmed up. Oh, I forgot to tell you. Ik ga je een vierde te zeggen. I have a brain stretching ministry. Ik ga een ministerie, maar mijn dienst is dat jullie gedanken, jullie gedachtenis verstaan wat uitgereikt worden. I come into town Ik ben echt naar in de stad kom and I stretch brains. en dan doe ik de gedanken uitreiken. Now, Nu, a brief review of what the gap theory says. klein beetje nou checken wat deze gap theory, deze idee van de spulung redet, zei het. God created first earth, God had die eerst gemaakt but then later he destroyed it or ruined it en dan laat hij de twee maken. because things had gotten out of hand. Wens dat weer alles uit de controle komen. I'd like you to think about a logical question for a moment. Ik wil maar naar een logische vraag nu. If God can allow things to get out of hand, Want God dat kon laten dat zaken uit de controle komen. is he the all-powerful, almighty God? Als hij de almachtige, de meeste kracht heeft bij God, als hij dan die? No. Nee. Then in the text of the Bible, it says, and the earth became. En dan zegt dat in de Bijbel zegt dat en de waard. But I'm not quite sure this is. Oh yeah, and the earth was. Is that what it says here in the German? And it says here that it says and the earth Was? did not have a form. Well, I know, but at the beginning, God created the heavens and the earth was. Is that Had, it says. had? In the earth had, it says. Okay. But at least in German, it does not say became, right? No. So had is a past tense like was, correct? So, wat hij gezegd heeft, de tweede vers van 1 Mose 1 vers 2, du zegt dat niet, eens de Bibel übersetzt gesagt, in de Bibel, in de Eerd waard, no wat. Maar dat is, hier in Plotty zegt dat in de Eerd hoort, dat is een vergonenheid. Because they're trying to support the idea of a new second earth in the universe, En wenn zo'n mensen staat verzekeren een nieuwe tweede wereld te instellen, de idee van dat, they want to say that the Hebrew says, and the earth became something else. zo dan verzekeren ze te zeggen dat de wereld de waard irgendwas anderes. But that's not what the Bible says. Maar dat is niet wat de Bibel zegt. It says there's a gap of millions and billions of years between Genesis 1:1 and 1:2. Ze zeggen, deze mensen behaupten dat er erst een biljoenen van jaren van 1 Mose 1 vers 1 bij 1 Mose 1 vers 2 And that during this time, life, death, and evolution occurred. en dat ze zeggen, in deze tijd is de leven, de dood en de evolutie einfach bloß passiert. Now, again, this is just what they say. Dat is bloß wat jane mensen zeggen. And they say there may have been a pre-Adamic race of people. En ze zeggen, du erst vielleicht wahrscheinlich eine Rasse von Menschen, die was wat ver Adam wäre. Which is what is sometimes called the pre-Adamic position. En dat nadenkt dat is de leer van ver Adam. Now, they don't all believe exactly the same thing. Die geloven niet werkelijk allemaal aan dezelfde dingen. They all agree that plants and animals were supposed to be alive for millions and billions of years. Zij alle zeggen dat planten en dieren zijn alle levendig al voor miljoenen en biljoenen jaren. And some say there were people, En eens zeggen er vieren mensen, some say there were not people. eens zeggen er vieren niet mensen. But I'm just reviewing this, and so that's what they say. There may have been a pre-Adamic race. Zo eens zeggen er vieren mensen ver Adam. And they say that Lucifer fell
during the gap between the Genesis 1:1, prior to Adam and Eve being created. En zij zei dat Lucifer is gevallen in deze miljoenen van jaren. Van verher en dan nog her als Adam even gemerkt worden. Now, let me ask you a question. So, loop me mal wat vragen. I know we're dealing with different languages, Ik weet dat hier zijn meerdere spraken om spel. but the word Lucifer, the name Lucifer, Maar de naam Lucifer, is Latin. dat is in Latijn. Please tell me, Zeg me mal bitte. when was the Bible written in Latin? Wanneer werd de Bijbel in Latijn geschreven? The last time I read it, it was written in Hebrew, Aramaic, and Greek. De laatste maal dat ik de Bijbel lees, dan weet ik dat het werd in Griechisch, in Hebreeuws, in Aramees en Griechisch geschreven. So how did this Latin word get here? Hoe komt de... Well, that's a problem. Dat is een beetje trouble, niet zo? And En they said that Noah's flood was a local flood. En ze zeiden dat Noah's Überschwemmung, dat wir bloß auf eine Städte was, auf eine Region was. And they say En andere zeiden that the water of Genesis chapter 1 verse 2, dat dat water van 1. Mose 1 vers 2, that was a worldwide flood. dat wir eine weltweite Überschwemmung. Not the waters of creation, Dat nicht de water van Erschaffung, but Noah's a global flood. dat wir einfach ganz weltweite Überschwemmung. And then in chapters 7, 8, 9 of the Bible, Noah's flood was just a local flood. So dat wat dat wat Lothar van Noah ist, dat ist bloß nur eine lokale Überschwemmung. Finally, this Lucifer's flood was the flood of the entire earth. Sie sagen, dass Lucifer seine Überschwemmung, dass wir von der ganzen Welt. And we want to take a look at what does it really say in the Hebrew about the day of creation. Und wir wollen hier einfach sein, was das in Hebräisch sagt, in den Tag von wann die Welt gemacht wird. Every language of the world has its good points and its bad points. Jeder Sprache von auf dieser Welt hat einen guten Platz und nicht einen guten, einen schlechten Platz. For example, Zum Beispiel, English Englisch, is an excellent technical language. das ist eine wunderbare technische Sprache. But Russian Aber Russisch, is an excellent literary language. das ist eine wunderbare für zum Bücher schreiben, so eine Sprache ist das. Bless you. Die ihr seht. Again, Noch Gesundheit. einmal. So every language has its good points and its bad points. So jeder Sprache hat die gute Seite und die schlechte Seite. But I checked with Pastor earlier. So kam mit dem Pastor gecheckt. The Hebrew says at the beginning. Das Hebräische sagt Anfang. And that's what you have. Und das ist, was dort hier bei uns im Plattdeutsch gesagt. Excellent. Sehr gut, wunderbar. Why is that important? Mein Wort ist dort wichtig. Because some people say, well, in the beginning. Einige Menschen sagen bloß im Anfang, am Anfang. But Und es in, steht am Anfang, in den Anfang, sagt er. but in the beginning is nebulous. Aber in den Anfang, dort ist bloß irgendwann näher. In the beginning could be any time in the past. Dort können bloß irgendwann näher in der Vergangenheit sein. But Aber at the beginning am Anfang, is specific. dort ist kriegt ein Zeit. This is where God creates time. Das ist der Moment, wenn Gott die Zeit erschaffen hat. Now, God is a perfect scientist. So Gott ist der perfekte Scientifico, ein Wissenschaftler. Yeah, that was worth an amen. Amen. Gott wie ein Amen wird. I'll give you another chance. God is a perfect scientist. Gott ist ein perfekter Wissenschaftler. And the first word in the Hebrew language of the entire Bible is at the beginning. Und das erste Wort in der hebräischen Bibel ist an den Anfang, oder am Anfang.
God created time. Mjök Gott die Tid. Time didn't exist before that. Die Tid, die går het nicht eier als dort. It was eternal past Dat wir eeuwige Vergangenheit. with only Father, Son, and Holy Und Spirit. du wir bloß vor sehen in Herr Jeest. But they decided Aber die entscheiden sich, to start time. en die mjök eine Tid zu mjöken. Now, why is time the first thing that God created? Wenn wat als Tid het eerste ding wat Gott mjöken hat. There's always a reason for everything that God does. Dus immer een grond voor alles wat God deed. So why is it perfect for God to create time first? Wenn wat als het perfect voor God eerste Tid te mjöken. Because without time, you have nothing to record. Wenn du nicht Tid hast, dann kannst du nicht abschreiben, aber seine Wörter wie je was. Vorstellen. Now, what happens next? Wat passiert het nächste? Now, in the Hebrew, it does have the verb first. So it says created, In Hebreeuws is maar eerst dat verbo, er is dat woord wat je doet wat is, en dat zegt mjuk. it's the Hebrew verb bara. En dat woord wat er toebruiken deed, dat is bara. There are three verbs you have to understand. Er zijn drie wieren wat we doen, wat we verstaan moeten. This verb bara, Dat woord bara, God is the only one who can do it. dat is God alleen wat dit doen kan. It means to create in a perfect vacuum. Dat betekent dat wat erschaffen, irgendwo wo het ganzladig is. To have mass, energy come into existence in a complete and total vacuum. Dat du irgendwas erstaan kan, irgendwo wo het je niks gegeven heeft. That God just speaks them into existence En God redt plus dan zijn te door. because He is sovereign. Wens hij over alles is. And He just speaks it and it happens. En hij redt het en dan is dat al. But the other two verbs are asa De andere twee woorden zijn Esa and yatsar. en Yatsar. Now, yatsar means to form like a potter makes a vessel out of clay. Yatsar is het, which one? Yatsar Yatsar is het dat een tapmerker would farmer wat van blad. The other verb is asa. En dat Esa, And asa means to assemble from previously existing materials. dat is wat taupstalen van zaken wat het al aan je gegeven heeft. The way you build a car. Dat is zum Beispiel een korbus merken. You put all the parts together. Du schrijft plus de dingen toe. That's asa. Dat is Esa. People Mensen, can yatsar die kennen Yatsar and asa, en Esa. but they cannot bara. Maar die kennen niet bara. But God can do all three. Maar God kan alle drie van die dingen doen. In the book of Isaiah, He says, In Jesaja zegt hij, I can do all three. hij kan alle drie dingen doen. And then comes the word for God. En dan komt het woord, And then comes the word for God. dan komt het woord voor God. So, God Himel. Dan komt het woord God. In Hebrew, it's Elohim. En in dat Hebreeuws is dat Elohim. Elohim is plural. Elohim, dat is meerzaal, er meerzaal. It refers to Father, Son, and Holy Spirit. En dat ze Vader zijn en de Heer Jezus. And so, it's plural. Dat is in een meerzaal geschreven. And it tells us En dat zegt ons that all three were there at creation. dat al deze drie vieren doen als de eer gemerkt wordt. I would like to suggest you think about it this way. Ik wil een beetje nu te denken over dat op deze weg. God the Father God de Vader, is the architect. hij is de architect, de architecto. The Son, De Zoon, He's the general contractor. hij is de contratante, wat we even checken over de arbeid, de contratista. And the Holy Spirit is the tradesman, the one that does the work. En de Heer Jezus is die wat de arbeid deed. And all three are there at creation. En al die drie zijn toen als de wereld erschaffen wordt. And so, what's the next word after God in the Hebrew? Wat is het nächste woord na God in Hebreeuws? Shamayim.
Dat is Shamayim. Again, the word is plural. Wara, dit woord is in de Maya geschreven. It means heavens. Dat is de himmels, Aramaya als een himmel. And the Bible talks about 3 heavens. En de Bibel redt over 3 himmels. On day 3, Aan de derde dag God calls the dry land zegt God ter het drie land, heaven number 1. de eerste himmel. And in a perfect creation, this is heaven on earth. Zo een perfecte erschaffing van de wereld is dit de eerste himmel. The second heaven is mentioned in the book of, do you use Revelation or Apocalypse? We gebruiken openbaring, we gebruiken as a revelation, we use a revelation. Yeah. In the book of the Revelation, chapter 14, En dat boek van openbaring 14, verses 6 and 7, vers 6 en 7, there's an angel of God dus dat een engel flying through the second or mid heaven. wat I'm not ter sure den what the- tweeden den middelste himmel vliegen. And he has the eternal gospel, and he's going to preach to those people who live on the earth. En hij heeft dit eeuwige evangelium en hij wordt den mensen op de hemel en op de aarde vertalen. And the third heaven, In de derde himmel, the apostle says that he knew a man, we think talking about himself, dat zegt dat de apostel Paulus zegt dat hij een man kent en wie geloven hij reden van zichzelf. who went to the third heaven, God's heaven. Wat ter in derde himmel voert. And so, what is the second thing that God creates? Zo wat is het tweede ding wat God erschaffen heeft? When God creates the heavens, what does that mean? Wanneer God de himmels maakt, wat meint dat? Space. Dat meint de espaties, is dat wat alles is dat het groot is. What was the first thing God created? Wat weer het eerste wat hij maakt? Time. Tijd. Because without time, there's nothing to record. Wens ohne tijd kan je niets dolschrijven, kan je niets voorstellen. What's the second thing he creates? Wat is het tweede ding wat hij maakt? Space. Hij maakt den espacio, also dat de ruim. Hij maakt den ruim. Why? Wen wat? Because if you don't have space, you've got no place to put something. Wens wanneer du niet ruim hast, hast du keine Stelle, wo du de hand aan kannst. Do you notice how God is using a perfect order of creation? Weißt du, wo Gott ein perfekte Reihenfall von seiner Erschaffung hat? And then finally, he creates the earth. En dan, te guter Letzt, maakt hij de Erde. Now that is technically mass. Dat ist in Wirklichkeit, Scientifically. wenn wir von der Wissenschaft reden, dann ist es bloß einfach ein Klump, bloß ein Beat, ja, bloß einfach was, ein Beat, ja, einfach bloß Masse. So, this is the perfect order of creation. Das ist der perfekte Weg, wo die Welt gemacht wird. Exactly what you would expect of God. Kriegst du es, wie das wurde von Gott erwartet? Then it says, Dann sagt es, and the earth had, in your German translation. die Erde hat, But it means at the time the earth was created. das bedeutet, in dem Moment, wo die Erde gemacht wird, This is not millions, billions of years das sind later. nicht Millionen, Billionen Jahre später, It's at that time. das bedeutet, in dem Moment, It's a state of being at the time the earth was created the first time. das ist, was die Welt das erste Mal gemacht wird. And then it says, and you have, I'm sorry, we didn't get time to, what, formless and void, something of that nature. And the Okay. earth was formless and void. And, the earth was formless or without form Right. and had no life, and over the water, Yeah, okay. everything Well, was but right here it says, no form No and form. no life. okay. So the Bible says that it was without form, no form. Die Bibel sagte, ihr, die wir ohne eine Form, The better translation would be unformed. die bessere Übersetzung würde sein, nicht geformt. And when it says with no life, Und wenn das hier sagt, ohne Leben, a better understanding would be unfilled. eine bessere, wo wir besser verstehen würde können sagen, noch nicht gefällt.
I want you to think about this. Ik wil dat je over dit denken is. When God created the earth, Want God de welt maakt uit. it was like a lump of clay, Dat was dus een biet blad. and there was water on the surface. En door weer water rondom. And doesn't the Bible say, He is the potter and we are the clay? En zegt de Bibel niet dat hij is het blad en hij is de tapfer, die wordt in het blad strekken en wie zijn het blad. Right? So, when God created the earth, kind of like a lump of clay with water on the surface, So wenn Gott de iermerker dat is een klampe blad met water bovenop, it was unformed dat had niet, weer niet gevormd and unfilled. en niet geveld en aangeveld. And God will take 6 days, En God braucht 6 dagen. the first 3 days, to finish the forming, De eerste 3 dagen de vorm fertig te maken. and the last 3 days to finish the filling. En de laatste 3 dagen dat fertig te vellen. Everybody with me? Is nog iedereen hier? Good? Goed? Okay. Oké. Then it says Dan zegt het that the Holy Spirit was moving over the surface of the waters. dat de Heilige Geest die beweegt zich over dat water. I hope you really like this. Ik hoop u gelijk het zeggen. If you do not understand agriculture at least a basic level, Wenn du nicht die Planterie verstehen, das ist das ganz wenigste, oder das plus das Wichtigste von Ackerie verstehen ist, you can't understand 90% of the Bible. dann kannst du 90% von der Bibel nicht verstehen. The Bible is written in agrarian language to an agrarian people. Die Bibel ist geschrieben auf eine Kultur von Ackerie zu Ackerschmaner geschrieben. And the more you understand about agriculture, Und je mehr du von Ackerie was verstehen, the better you'll understand the Bible. dann so besser was du die Bibel verstehen. Absolutely true. Das ist Wahrheit. Think with me. Denk mal mit mir nach. What was the first, how do I want to say this? What was the first industry that God created? Wann wir das erste zum Geld verdienen, was Gott gemerkt hat. God took Adam out to the garden. Gott, die nahm Adam im Garten. God planted the garden. Gott plant den Garten. And he said, okay, Adam, Und er sagt, okay Adam, you're the head farmer here. du bist der Oberste von der Firma hier. And agriculture Und die Ackerie, was the first industry that God created. dat Ackerie wird das erste Arbeit, was Gott gemerkt hat. Now, when it says the Holy Spirit is moving, Maar dat zegt dat de Heilige Geest zich beweegt. in Hebrew, In Hebreeuws, it's the word for how a chicken, do you know the word broods an egg? Chicken broods an egg. She lays the egg and then she broods it. She warms it and Ja. brings it up to where it hatches, okay? Ja, So it's the Hebrew word for how a chicken broods an egg. so, what was the... Maar dat zegt dat de Heilige Geest zich beweegt over dat woord, dat is het Hebreeuwse woord waar een haan een ei uitbroeden wordt. Now, let's think. Daar moet denken. See, I told you you have to understand agriculture. Ik ga je zeggen, je moet de Ackerie, dat landarbeid verstaan. How does a chicken brood an egg? Waar een haan een ei uitbroeden. First, she lays the egg. Eerst legt ze een ei. Now, the earth is not a perfect sphere. Onze eerd is niet ganz perfect rund. The earth is slightly egg-shaped. Onze eerd is een beetje een vorm van ei. And then what does she do? En wat deed ze dan? She sits on the egg. Ze zet op dat ei, She warms it on one side. ze warmt het aan een zijde, And then what? en dan wat? She reaches down, Dan reikt ze door in de hand rotates the egg. en draait dat ei. She turns the warm side down and the cool side up. Ze deed de warme zijde erop draaien en de koude zijde op. And she warms that side. En dan warmt ze de koude zijde. And later, En dan loopt dat, she reaches down reikt ze weer in de hand and she rotates the egg. en draait dat ei weer.
This is where God starts the rotation of the earth. Dit is de sted waar God ontvangt de welt te draaien. De eerd te draaien. And notice, En kijk, it's in total darkness. en dat is een ganse duisternis wat er passiert. This is very important. Dit is zeer wichtig. God spoke the earth into existence, God redt dat de welt, dat de eerd op eenmaal daar weer, slightly egg-shaped, best is een ei, in darkness. en ganse duisternis. And then he starts the rotation of the earth. En dan vangt hij dat de eerd aan te draaien. And this is critical En dit is zeer wichtig. because it is only after the earth is rotating Dat is plus nog her dat de welt draait, de eerd draait, that God speaks light into existence. dat hij licht redt dit. Verse 3. Dat is de derde vers hier. The earth is already rotating in darkness before God creates light. De welt draait al, de eerdbol draait al, als God dat licht maakt. And so God, he doesn't just speak light into existence. He does speak. I said, he does not just speak it into existence. The Hebrew word is a command. He commands light to come into existence. Hij deed niet plus licht, nur zeggen dat het zal doen zijn, sondern hij gebiedt dat licht door te zijn. And he says, that's the end of day one. En hij zegt dat is de eind van de eerste dag. One period of darkness, one period of light, one rotation. Eine tijd van duisternis, eine tijd van dag, eenmaal de welt gedraaid. I think we should take a break. Ik geloof we zullen eenmaal een beetje een pauze maken. Will you come back if we take a break? Wil je terugkomen wanneer we weer een pauze maken? You promise. Verspreekt u dat? Okay, take a break. Okay. How are we doing? Good. I think so. Whew. This is so challenging. I told you I have a brain stretching. Yeah, but it's challenging for me. Well, at least I'm not lying. Huh? At least you know I'm not lying. Dan wou we deze plus wegnemen. They're interfering? Maar dat is niet dit hier? Oké. Then we'll just take this one out. Because that one is not as important for the live stream. This one is. Yes. Ah, okay. Yeah, it's even better because, yeah. Like I said, it's not important to have Ear? Are you using this in your ear? No. That's only a microphone that goes for the recording and Oh, good. Yeah. Right. Okay. So I was more comfortable without an earpiece. I thought it being outside, then it would have been better, but here it was better. All right. Anyway, if you want, I can bring. Listen. Olha só o que é compromise. Ele vai falar mais sobre isso. Então, na verdade, é quase, né? Mas assim, não é querer estragar, é acreditar em duas coisas que são totalmente antagônicas. Sim, e você tentar acreditar nas Juntar duas. as duas. Sim, No inglês, ele quer compromise aí. Sim, Você sabe, né? Eu sei, mas é difícil mas eu vou Mandar explicar. pra você. Me manda, Aí ou eu você explica, tiro foto. Aí você explica para eles que os caras querem, por exemplo, comprometer a Bíblia assim. Não é estragar na cabeça deles assim, eu quero acreditar que Deus criou, mas também na evolução. Então isso é duas coisas antagônicas, compromise. I'll have a better explanation for compromise. Yeah. I saw that he was. It's struggling not a term we use in politics. Yeah. So we're learning. yeah. Yeah, I noticed that he was struggling to. So I think he might not get given the right. So I think.
It's fresh in their mind, so they will get it. Anytime you compromise about divinity, you're going to say, What this explanation says, what it shows me, says this. Compromise is to, translated from Portuguese, is to believe or defend two things at the same time. Totally different things at the same time. Antagonics. They want the creation and illusion at the same time. So they want to compromise. What I explained for compromise was to in a way, leave out a little truth to have different, like, how would I say, like, I leave out exactly what you explained. Like, I leave out one verse for me, the rest of me to try and make sense. That's what I'm compromising and thinking out something. what if I said compromise in a political sense? There's two politicians, left and right. And they said, well, tell you what, meet me in the middle. It's a compromise. Neither one gets exactly what they want. Each one gives up something. Does that help? Yeah. That's the same. It didn't sound like that's meaningful. That's the way I translate it for Brazilians. There's two truths. Yeah. Yeah. But it's not true truth. Not the truth. Two positions, yeah. Two positions. But let's say, for instance, let's say that those guys in power, they believed, right? So they believed in those things of years, but those they didn't want to just throw the money. So I will compromise. I will use both versions, right? So we compromise the truth. For me, it's not hard to understand. It's very hard to find the right words. But I think I found it. They understood it. And you also could notice, like, the people understand English. Oh yeah, you can tell. The young lady that you had to translate to English for me, well, but she was sitting back there when I was talking about how the acting guy was pretty struggling to take the chair and so forth. She went, Oh, I didn't see that. Boom! Aha moment. yeah, I said I got a brain surgery. In her case, it blew up. But this is good. I mean, it's too slow, but it's good because the permanence is really important ground. Whether I cover everything tonight, not really. But I want them to know there's no gap, there's no millions and millions. And we're not doing, see, I have tons of different presentations and materials and so forth. The science proved the earth and the universe together. Elements just don't have one proof. I just say it. And you know what one of their proofs is? Just looks like it. I'm serious with a heart attack. That's one of their 5 deceptions, which is, well, it just looks like it. It's possible to see those. See, it's just the same. They don't have a single roof. And believe me, none of them are even beginning to have a debate. Have some scientists converted after you Oh, yes. to Yes. I mean, not just because of me, others Yeah. too. But oh yes, even in Russia, I had scientists in Russia. Atheism, Christians. Because of good science, you see the truth and you find it after. So we can maintain long enough for us.
You know, I don't know if he's a scientist, but he writes some books from Germany, Christians. There's a computer specialist in Germany. He's retired now. I have read a few books more like There's a good, he was the head of the German State Laboratory for Computer Science. It's long since I had to think about his name. And there's two who I think is a German background. Kind of special. He looks like black hair and creation scientist in computer programming. I see I'm fine here. I didn't know how large the crowd would be. Obviously, for tables, this would be very small. But it works. It works this way. It's fine. Just the air conditioning's here. They're not meant for this crowd. We should have started it earlier, obviously. Yeah, but it's not. You know where they keep the doors closed. What do you feel? Well, of course, I'm going to have that. But for Sunday, for example, or some of the other appointments, there's no air conditioning. Let's say, Sunday, you go out here. Yeah, that's what you said. And then it's impossible to do here. Maybe we bring that fan back to the We have other fans here, I think. You know, we're talking about fan. German art creationist, I'm trying to find an Angela Merkel is coming out. I don't believe so. I was searching for a German creationist. Angela Merkel is coming out. Give me a break. Can I offer you a coffee? No, I'm not very confident. No, but the question is, how long do you want to do this? Sorry? How long do you want to do this? 10. Do we have light Coke Zero as well? I don't think so. I don't drink a lot of Coke and I don't drink Coke Zero. I don't know a lot about it, but I don't think. I think it's something else. Okay. So, Yes, you have Diet Coke and we have both. That. But down here, but Saturday and Sunday, you can have a band, say pretty much in front of us. I don't think here. Yeah. Because in a way out there that would have been for you, it would have been more wind than here. I appreciate you putting it here because that was really long. But anyway, in terms of time, we're already in town. Sorry? In terms of, How many minutes are we? you're already at 13.
13 already? And I'll call them in. Vamos, muchachos. Amigos. Ay, caramba. This is the power bank. Das sind Wände. Also here. Because it's done. Well, you walked over, so I can understand what you wanted. Yeah, the captain of ours had all moved over to the gate. Really? Yeah. They were there. Yeah. Nice. Yeah, I sat here, I was there just because I saw it in the struggling sometimes because it was in Portuguese. You got a cool help if you got one of course others. Sometimes because he was very I'm not helping at all. Let's see if they have something. If they have Coke Zero there, do you want? Not now? Not right now. Ir para o Brasil, fazer serviço, fora também outras questões, seus livros, DVDs, website. Não, porque não podemos ler em espanhol ainda. Vamos trabalhar com o pastor traduzir em espanhol ou So, hola. Enrique. Hola, kan vi ons met z'n boze bewegen? Hier verder is nog veel ruimte. There's a question about flat earth. I have a huge article on why it's not true on my website. The question just popped up now. No, I say I have. Yeah, I know. But because I've had to deal with it the last few years, I wrote a huge article in English, and I believe Roseanne's put it in Portuguese. Can you summarize it in 5 minutes sometime these days?
Huh? It's simply not true. There's dozens of reasons why it's not true. But if you want me to comment on it, I'll comment. Ja, comment on that. Plus ik word in handen. Oh ja? Instead of interferentie meer. Oh, ist da nicht so viel? Dat zijn dat. Nee, Huh? wirklich? Wenn es dort eine Interferentie, dort wordt het iedere type dat. Wenn es die Übersagung ist nicht sicher. En de hier worden in mijn maat zo hier. Sorry. Come gather at the river. Jij met de doel zaten. Wen wordt het hier verder nog larig? Ja. Everybody promised that we come back. Last person in, please close the door. Laatste persoon, dan kon bitte der te merken. Ja, wie wieder gehen, mochte ich sagen, zoals we zondag in de kerk geleerd hebben, wie we alle leidende personen eren, niet zo? En ik moet werkelijk voor jou, deze school is gratis, maar dat we kunnen een opvang geven, wie immer du wel en kon, dat we een opvang geven, dat we deze leren ook kunnen, mijn sport van de reis betalen, hoffentlich ganz de reis betalen, en dan nog doen op, oké? Dus dat is, ik geloof dat is het weer, dat we dat kunnen hebben. So. Ik wil bloß noch ein Wort erklären, dat is het woord compromise, oder comprometer, nicht so, wat we immer waren brücken. Dat comprometer, dat is, wanneer we twee politicos hebben, een Beispiel, wat we kunnen hebben. Er is een politico, die zegt ganz jant, en de andere politico zegt beide jant. En dat die twee worden zich in een maat treffen, en nu versuchst du beide te gevallen, maar kost niet een gouden van beide niet nemen. Dus du moet afloten van dat wat werkelijk is. Dat is compromise. En een maat weg, maar du moet van de waarheid afloten, omdat je kost omkomen. You want me to go ahead and finish research about flat earth thing first? Sorry? You want to do flat earth or just continue to finish this first? You can do the comment on flat earth. Okay. Somebody brought up the question about a flat earth. Irgendwer hat gevraagd over een platte eerd, een gelijk eerd. I have by the way, Jose, you did translate that flat earth article. Yes, I did. Okay. I have a very extensive article as to why anybody who believes in the flat earth is wrong. So ik heb geroutet geschreven dat jeder einer wat aan een platte eerd gelooft, dat het ganz aardig is. We have it on our website, creationworldview.org. We hebben het aan onze website, wat creationworldview.com heet het. De website moet je dat nooit checken. .org heet het. In our articles section, it's free. En doen we onze artikelen aan, wat we geschreven hebben, dat is umsonst te hebben. There are dozens of reasons why the flat earth theories are absolutely wrong. Er zijn dutzenden van gronden waarom zijn platen, zijn mensen wat een platte eerd geloven, ganz en qua falsch is. We can't begin to get into all of it tonight. We kunnen niet in de all day nennen van jou zo is. I'll say just a couple of things. Ik wil bloß een paar dingen zeggen. First of all, Eerstens, you have to understand God is a perfect author. du musst weten dat God een perfecte auteur is, een maker is. I was about to point out concerning Genesis chapter 1, Ik wil al zeggen over 1 Mose kapitel 1. it is written in what is called continuous Hebrew narrative. Dat is in een weg geschreven wat een Continuous Hebrew narrative. dat is een geschichte wat op een weg geschreven is wat wieder gaan deed. This is the way you write history That in I- Hebrew. Dit is de weg waar geschichte in Hebreeuws geschreven wordt. So clearly, this is recorded factual history. So wat hier opgeschreven wordt, dat is einfach werkelijke geschichte in de Bijbel. Now, in every language, we have sublanguages. In jeder spraak hebben we una spraak, una spraak. You do not write poetry the same way you write a business report.
Du kannst zum Beispiel nicht ein Gedicht, das soll schreiben, sollst du ein irgendwas für dein Negozio oder dein Geschäft schreiben. And God is a perfect author. Und Gott ist ein perfekter Schreiber. He uses every technique when he writes that we do. Hij bekrijgt de soorten en weg van schrijven zoals we dat ook willen doen. We can't use all the different things we use in language unless he did them first. We kunnen niet mal de weg van schrijven gebruiken, wanneer hij die niet eerst geschreven hat. And you have to be discerning. Und du musst einen Unterschied kennen. There are places in the Bible Du sagst, steht in der Bibel, where God uses what is called phenomenal language. wo Gott eine Phenomenal. Weg von schrijven gebruikt, wat zich de phenomenal, Language. wo hij de spraak phenomenal gebruikt heeft. Zo'n soort spraak gebruikt heeft. For example, Zum Beispiel. Sometimes the Bible is written as a person sitting on the surface of standing on the surface of the earth. Eenmaal is dat geschreven dat de persoon op de grond van de eerd zat, daar stonden deed. And they are describing a phenomena that they witness. En die zijn een erlebnis wat die gezien had. I observe Ik kon zijn, zijn, the phenomena en wat er passeren deed. that the sun rises in the east and sets in the west. Dat in oosten de zon opgaan deed en in westen ondergaan deed. You and I know the earth is actually rotating. Du en ik weten dat de wereld draaien deed. And that's why it looks that way. En dat is men wat dat zo laat. But to a person standing in one spot and watching it, it appears to go this way. Aber wenn ein Mensch bloß auf einer Stelle steht, dann sieht das, wenn er diese Weg geht. And I'm describing the phenomena that I see. En ik beschrijf bloß dat Phänomen, oder dat wat er passiert, wat ik dat beschrijf ik. But there are people who want to twist the word of God Aber dat je mensen die willen dat woord Gottes een beetje verdrehen. and make it seem like it's saying the earth is flat. En dan kan dat zich zo uitlaten hier dat de eerd plat is. You may not realize this. Du kannst het vielleicht nicht antwoorden. The people who support a flat earth theory Dat mensen wat de platte eerd liegen in de stad doen. they say gravity doesn't exist. Zij zeggen dat de graviditeit, dus dat men zaken vallen doen, dat jeffen niet. Yeah, they say gravity doesn't exist. Graviditeit, dat zaken vallen doen, dat jeffen niet. They say the reason that we stick on the surface of the earth and the things fall down Zij zeggen de grond, wenn wat wie boven blijven op de grond van de eerd, en dat zaken erafvallen. is because the earth is perfectly accelerating at 1 g. Dat zij zeggen dat de wereld, die heeft een perfecte speed van 1 G. If that were true, Maar dat zou weer, and the earth was as old as they say, en dat zij zeggen worden dat de eerd zo oud is als zij zeggen, we would be traveling at almost the speed of light. dan moet we mensen wo zich voeren als dat licht voeren deed. Now, if you want about 40 more reasons why it's not true, go to my website. So, wenn du and noch read it 40 keer if mehr, you can. wenn du 40 keer mehr was haben, wenn wat de plot hier nicht so ist, kannst du auf meine Website gehen. Or copy my article and put it in a translating program and get it into. Und kopiere den ganzen Artikel und dort in Google Translator nennen, und das spricht was du weißt. Do something better than Google Translate. Okay, das wird besser als Google Translator. There are much better translation programs. Dat je betere programma's als dat. But the flat Earth is not true. De plot hier, dat is einfach niet zo. They say the sun and the moon are 3,000 miles away. Dus, They say the sun and the moon are only 3,000 miles away. de zei de zon en de maan, die zijn plus 3000 mijl weit af. I don't even want to go into some of the absurdities they think. Ik wil niet mal doorgaan gaan. Dus, I don't want to go. I don't want to go into any more absurdities. Absurd Ah. ideas that they have. Ik wil niet mal wieder nennen gaan in die
domheten van deze dingen. And I don't want to use some of the name words I would want to use. En dan wil ik nog geen uitje weer zeggen op eenmaal wat ik niet moet gebruiken wil. So, so let's just go on and finish this first 5 verses of Genesis. We hebben eerst Mose van 1 tot 5 daar gekomen. So God starts the earth rotating in darkness, So de hier vangt aan te draaien in de donkerheid. commands light to come into existence, Hij zegt dat licht zal door neer komen. and the light must be traveling in one direction as the earth is rotating. En de licht moet een weg komen, zoals de wereld eerdbal zich draait. Because there's one period of darkness, one period of light, one rotation, one day. Wens du erst een tijd van donkerheid, een tijd van dag en eenmaal heeft de wereld de eerd zich gedraaid. Now, the word translated day is the Hebrew word yom. So dat woord dag is dat woord in Hebreeuws wat yom zegt. Yom. So yom is the word for day. It's used 2,301 times in the Old Testament. So dit woord yom, een dag, is 2301 maal in de Bijbel, in het Oude Testament gebruikt worden. It doesn't always mean a 24-hour day. Dat meint niet jedes Mal de 24-stündige dag. It can be used prophetically, Dat kan eenmaal profetisch gebruikt worden. as in the day of the Lord, Dat kan ze zeggen als de dag van dem Haar. or the day of Jacob's trouble. Oder den Dag von Jacobs, what? Jacob's trouble. Van den Dag van Jacobs in Trouble, wat hij had. Or it can be used in the past tense, Oder het kan in de vergangenheid gebruikt worden. in my Father's day. In mijn voeder zijn dag. But whether it's future or past, it's talking about a specific day, correct? Aber als het nu in de vergangenheid of in de toekomst is, dat bedient een einzelne dag. Een bijzondere dag. It cannot be used of millions and billions of years. Dat woord dag kan we niet van miljoenen naar biljoenen jaren gebruiken. So the word is used with natural numbers like 1, 2, 3, 4. So dat woord wat je gebruikt is 1, 2, 3, is dat woord voor dag. Over 400 times in the Old Testament Über 410 Mal im Alten Testament. as a 24-hour day. So wordt dat van 24-stündige dag gebruikt. It's also translated day and or evening and morning. Dat je ook in de Bijbel avond en 's morgens. But I want to point out one of the feasts of the Old Testament. Maar ik wil zeggen van een van de vasten van het Oude Testament. I've written a book on creation. I've also written a book on the feasts of the Old Testament. Ik heb een boek geschreven over hoe God de wereld gemaakt heeft. Maar ik heb een boek geschreven over de vasten van het Oude Testament. One of the 7 major feasts of the Old Testament, Een van de grote vasten van het Oude Testament, Yom Kippur, dat heet Yom Kippur. the Day of Atonement. Dat is de dag van de atonement. I lost the Day word. of Atonement. De dag van de vergeving. That is the 10th day of the month of Tishri in the Hebrew calendar. Dat is de 10e dag van de maand Tishri in de Hebreeuwse kalender. Specific day. Dat is één dag. However, if somebody challenges you on whether the days are 24 hours or not, Wanneer die irgendwer jemals irgendwer uitvaderen dat als deze deel in de Bijbel hier, als de 24 stunden had dat daar niet. so somebody says, oh, those aren't 24-hour days in Genesis chapter 1. Wanneer er zegt, dat zijn niet 24 stunden deel door in eerste Mose, het eerste kapitel. Please turn to the book of the Exodus, Dan bitte dan go naar tweede Mose. chapter 20. Tweede Mose kapitel 20. Exodus chapter 20. Tweede Mose kapitel 20. Here God is giving the 10 commandments. Dat is de stad wo God de 10 geboten gegeven heeft. It is so important to God Dat is zo wichtig te God. that you know the days of creation are just like the days of we experience today. Dat is zo wichtig dat we geloven dat de deel van de Schöpfung gleich zou zijn als de deel wat we van jou hebben. In verses 8 to 11,
In de vers 8 met 11 God says this, zegt Gott dit. and then you can do the German, but he's saying, you shall work 6 days and rest one because I did. Du zal 6 dagen arbeiden en een dag uitruhen, wens ik dat ook zo deed. 8 till 11. Yes. Hou dem Sabbat so, dat hij heilig is. 6 dagen zijn hem schaffen en al die arbeiten. En de 7e dag is de Sabbat für dem Herrn, jenen Gott. An dem Tag soll je keine arbeiten, nicht je en nicht jene Kinder oder Arbeiter oder Kirches oder Fei oder de Fremde, die bei uns, die bei die sind. En 6 dagen mögt der Herr de Himmel en de Erde, dat meer en alles wat te binnen is. En am 7e dag reibt hij zich. Doorheen zehnt hij den Sabbat en heiligt den. This is so important to God, Dat is zo wichtig te God. that in the middle of the giving of the 10 commandments, Dat während hij de 10 geboten geeft, he stops dan giet hij eenmaal op. and he says, En hij zegt, you shall work 6 days and rest one because I did. du zal 6 dagen arbeiden, een dag uitruhen, wen ik zo deed. And he equates the days of creation to the same kind of days we experience today. En hij brukt de wierd van de schöpfung, krijgt de deel van de schöpfung. Hij bewijst hij krijgt in de schöpfung weer zo zijn van deel. So what's wrong with the gap theory? So wat is nu erg met deze leer van de gap theory? There are 6 major theological problems with any old earth view, particularly the gap theory. Er zijn 6 biblische grote troubles wanneer we aan de gap theory denken. So, we're going to review. So we worden eenmaal even checken. Number 1, Nummer 1. the gap theory, or any other old earth view, says that God is not omniscient. De gap theory is dat jeder leer wat in rechter dat de miljoenen van jaar is, die zegt dat God is niet nummer 1, die zegt dat God is niet allerweer. Any of these old earth views say that God is not smart enough to do it completely. Alwetend. Sorry, I used the wrong word. God is niet alwetend. Yeah, no, go ahead. Okay. That God is not smart enough to create it whole, perfect, and complete at one time. De alles in de leren die zeggen dat God is niet klug genoeg dat hij kon de wereld met zo maken als hij die gemaakt heeft. That he is not omniscient. Hij is niet alwetend. Number 2, he's not omnipotent. God is niet omnipotent. Hij is niet Herrscher über alles. Hij is niet über alles. That he's not strong enough to do it Hij is niet whole, complete, and perfect at one time. Diese Menschen sagen, dass Gott ist nicht stark genug, um alles fertig machen an einer Zeit. That God is a weak God. Dass Gott ein schwacher Gott ist. And anybody who believes in an old earth, old universe believes in a weak God. Jeder Mensch, der an eine alte Welt glaubt, der glaubt an einen schwachen Gott. Number 3, Nummer 3. think with me. If the earth and universe have been around for millions and billions of years, Denk mal mit mir mit. Wann die Welt al wordt voor miljoenen jaren doorgeweest hebben, then they believe that there was a time when God does not have a witness. dann glauben sie daran, dass du eine Zeit geweest ist, wo Gott nicht ein Zeh gehabt hat. Now we'll talk about that more, but they're saying that there was a time when there was no witness. Wir wollen noch mal über das reden, aber sie sagen, dass es hat eine Zeit gegeben, dass keiner ein Zeh geweest für was passiert ist. They're saying God is a liar. Sie sagen, Gott ist ein Lehner. That's pretty strong, isn't it? Das ist ziemlich stark, nicht so? Because clearly, God did not write the Bible and say, I spent millions of years slowly and gradually bringing everything into existence. Wenn es ganz klar wird, wie dort Gott hat niemals gesagt, kann Millionen Jahre, hat mir das Idee, dass das alles mit Ramflee irgendwann bloß passiert ist. So if he did do it slowly and gradually, then when he wrote the Bible, he was lying. So dort wird bedeuten, dass wenn er das langsam getan hat, dass er wird während der Bibel schreiben gelernt hat. Number 5. Nummer 5. Any old earth view says that God cannot save a remnant. Jeder einer, der denkt, dass der hier all alt ist, der sagt, dass Gott kann nicht eine remanente. Can you explain the remnant? You know, if you have a
whole and you save a part. That's the remnant. Dat is een part van een ganzen, dat hij raden kon. Dat hij een part raden kon. For instance, God saved 8 in the flood of Noah. Zum Beispiel Gott, der hat 8 Personen aus Noah seine Arche, aus der Überschwemmung wieder. But there were millions or more people before the flood. Aber du wirst Millionen Personen vor der Überschwemmung. Number 6 is the big one. Aber Nummer 6 ist ein sehr großes. Now, I think it's a big thing to question God's omnipotence and His omniscience. Ik geloof dat sehr wat groot is, want wie Gott dat ons in Frage stellen, als Gott alles kan, oder dat hij herrscht over alles is. I think it's a pretty big thing to call God a liar. Aber dat is een grote ding, want wie Gott als een lener betekenen. But number 6 is Aber the num- most important. Aber Nummer 6, dat is het wichtigste. If you believe in any old earth view, Want je aan een leer gelooft dat de wereld oud is. you're saying the death of a nephesh organism, it's right there, occurs before human sin. Dan geloofst u Don't dat, translate it, just ja, read it. ja, dan geloofst u dat de dood van een nefesh wezend, dat is passiert ver dat de mens gezindig heeft. Nephesh is a Hebrew word, Nefesh is een Hebreeuws woord. and it is translated 3 major ways. En dat is op 3 grote wegen übersetzt worden. Life, Leven, soul, ziel blood. en bloed. So, nephesh, Nefesh, life, leven, soul, ziel, blood. bloed. And the Bible does say the life is in the blood. In het Oude Testament zegt dat leven is in bloed. And what is the soul? En wat is de ziel? It's not the spirit. Dat is niet de geest. What is the soul? Wat is de ziel? It is the intellect, Dat is dat denken, of the emotion, de emotionen and the will. en de willen. What you think, Wat u denkt, what you feel, wat u voelt and how you tell your body to move around. en wat u die Körper zegt, waar hij zich bewegen zal. So the soul is the intellect, So de ziel is dat denken, the emotion, de gevoelen and the will. en die willen wat u It hebt. is what makes the body animate. En dat is wat ons Körper zich bewegen maakt. This is the word that is used in Genesis 2:7. Dit is dat woord wat in 1 Mose 2 vers 7 gebruikt wordt. God did not speak the body of Adam into existence. Gott redet nicht, dass Adam nu soll auf einmal da sein. He formed the body of the man. Hij vormt den Körper. He selected one atom at a time Hij deed een beetje op mal, out of een vinger op the mal. world he had spoken into existence. Maar dan had hij de wereld alle redend gemaakt, existeren gemaakt. Formed the body of the man. Maar nu vormt hij den Körper van den man. Everything that was there necessary for life was there. Alles wat doen wir, dat wir durch dat leven kunnen zijn. But it was not alive. Maar dat wir nicht lebend. It was inanimate. Dat wir ohne Bewegung oder ohne Leben. And God takes the breath of life, Und Gott nimmt den Odem von Leben, the nefesh, den Nefesh, the soul, der Seil, and breathes it into the body of the man. und pust dat in den Körper von diesem Mann an. And he becomes animate. Und hij wordt lebendig. Then Dan he takes the spirit of Adam nimmt hij den Geest von Adam and puts it in his body. und dann nimmt er den in den Körper an. And Adam becomes a complete, whole human being. Und Adam wordt een ganz vollständiger Mensch. Body, soul, and spirit. Körper, Seil und Geist. If you would like some more verses to prove this, Wenn du mehr Vergleiche das zu bestätigen, you go to Ecclesiastes chapter 3 and chapter 12. dann gehst du nur, Predia, chapter, Lira, Ecclesiastes chapter 3 and Ecclesiastes chapter 12. Lira Kapitel 3 en Lira Kapitel 12. Kannst du mal even dit lezen? Now, let's take a little longer look at each one. We hebben een beetje wieder nog checken over jeder een van dit. What's wrong with the idea that God is not omniscient or not omnipotent? Wat is aardig met de idee dat God niet over alles is, maar dat hij niet alles kan?
You're saying he's not the all-knowing God. Vi säger dat hij is niet de alwetende God. That he has to learn. Dat hij leren moet. He doesn't know it all. Hij weet het niet alles. Also, that he is not all-powerful God. Dan zeggen we damit ook dat hij niet de ganz kraftvolle God is. He is not God Almighty. Hij is niet de almachtige God. He is not El Shaddai, Hij is niet de El Shaddai. the Almighty God. De almachtige God, meint dat. You're saying he's a weak God. Dan zeggen we damit dat hij is een zwakke God. That he is not the self-sufficient, Hij is niet dat hij ganz alleen alles kan. self-existent God. Dat hij ganz alleen existeert. I think that's a big thing. Dat is, geloof ik, een grote ding, niet zo? Let's take a look at number 3. We moeten kijken nummer 3. That God does not always have a witness. Dat God niet immer een zee heeft wat dat bestätigen kan. Well, in Romans 1:20, In Römer 1, Vers 12, in Paul's letter to the evolutionists, so wo Paul's letter to the evolutionists, wo Paul een brief schrijven deed in de evolutionistas, de evolutionistas, Romans 1:20, Römer 1, Vers 20, Paul says, Say- since the creation of the world, his invisible attributes, divine nature have been clearly seen. Römer 1, Vers 20, so du sagst, 20. vandaan als de Welt gemerkt, Gott de Welt gemerkt hat, in eigen kracht van God het, de verherrlicht te zijn en weer verder gekomen in te verstaan, durch dat wat hij geschaffen hat, zodat hij keine Entscheidung, wie keine Entscheidung haben. So Paul says So Paulus sagt ganz klar, that since the creation week, there's been a witness. vandaan als de Welt gemerkt hat, sind zu zählen gewas. Go to Luke Aber wir können naar Lukas 11 gehen, chapter 11, den 11. Kapitel, verses 50-51. Vers 50 en 51. The blood of all the prophets which was shed from the foundation of the world. Dat het bloed van alle profeten wat geshed worden is van de aanvang van de wereld. He's saying there's always been a witness. Wat dat du met in het Nieuwe Testament zegt dat er immer een zee geweest is. In Mark 10:6 In Markus 10 vers 6 and Matthew 19:4. en Matthäus 19 vers 4. Adam and Eve were there from the beginning of the creation. Du zegt dat Adam en Eva zijn van de aanvang van de erschaffing geweest. This is Jesus speaking. Dat is Jezus wat hier laat reden. So Jesus says that Adam and Eve were there from the beginning. Du zegt Jezus dat Adam en Eva weer van aanvang aan daar. That God always has had a witness. Dat God heeft immer een zee gehad. And 2 Peter 2 Petrus chapter 3 verse 4. 3 vers 4. In talking about the destruction of the world to come, he says, as they were from the beginning of the creation. Als hij door van de vernichting redet, dan zeg hij, brukt hij den zoals dus dat du van de aanvang aan van de schepping weer. So God has always had a witness. So God heeft immer een zee gehad. What about God is a liar? Wat is über dat we willen zeggen dat God een lener weer? Each day, Genesis 1, each day is one rotation, one period of darkness, one period of light. Eerst Mose is een dag, dat is eenmaal draaien. Dat is een tijd van donkerheid, een tijd van licht. When I say Yom Kippur, there's no number. Wanneer ik zei Yom Kippur, dat is niet nummer. When I say the day of the Lord, there's no number. Wanneer ik zei du is de dag van den Herrn, dan is du niet nummer doet hoofd. But when you have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Maar wanneer du 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hast, used with the word Yom, en dat wordt met dat woord Yom gebruikt, it's referring to a 24-hour day. dan betekent het immer dat het een 24-stundige dag is. Let's go to Genesis 7, We hebben mal naar 1 Mose 7 gaan, verses 19 to 22. vers 19 bij 22. Now remember,
we're looking at, is God a liar or is he not a liar? Så du vil mal uitvinden, God een lener, oder hij niet een lener? Now, was the flood local, like gap theory people say? Aber die Überschwemmung von Noah in der Zeit bloß auf eine Plage war, das einzige old ihr denken, Menschen von der alte ihr denken glauben, Or was it global? aber wir das auf der ganzen Welt. Well, here God says it was a global flood. So hier zum Beispiel in 1. Mose 7 sagt Gott, dass das auf der ganzen Welt Gott zu ihr wird. He says, I'm going to flood the entire earth. Er sagt, ich werde die ganze Welt unerschälen lassen. And when we go to Genesis 9, verses 17, 12 to 17, Und wenn wir in 1. Mose 9, Vers 17 gehen, God says he did flood the entire earth. du sagst, dass er die ganze Welt voll unerschälen lassen. Psalm 104. Psalm 104. I suggest you make a special note of Psalm 104. Ik wil die toonorde Psalm 104 besonders ondertekenen. It is one of the 8 great creation psalms. Dat is een van de 8 erschöpfungspsalmen wat in de Bibel zijn. It's called a summary psalm because it summarizes all of creation to the time of the psalmist. Dat is een taubvoetungspsalm wat die genannt wordt. Dat voert de ganze Schöpfung taub. Verses 1, 2, 3. Vers 1, 2, 3 en 4. 1 through 4 are dealing with the creation week. Dat redt over de werk waar de wereld erschaffen wordt. Verses 5 through 9 are a chronology of the flood of Noah. 5 bis 9, dat is einfach eine Zeit, wo das beschrieben wordt, wo die Zeit wir vandaan aus der Überschwemmung von Noah wir. Notice the sequence. Kijk maar wo de regenval is. So when we read verses 5 and 6, it says God sent a flood of the entire earth. So wenn wir 5 und 6 reden, sagt dat de ganze Welt wordt uneerscheld. And in verse 6, the water was covering the mountains. En dan in vers 6 zegt dat water deed over de boy, wie over de boy. That the water was even above the top of the mountains. Dat we hecher als de hoogste boy. That is consistent with Genesis chapter 7, En dat is karakteristisch tot in 1 Mose kapitel 7 is. which says that the highest mountain on earth at the time of the flood was covered by at least 7 meters of water. So wo dat zegt dat de hoogste boy wat dat gaf, wie wenigstens 7 meter hecher met water, wo nog boven dat 7 meter water weer. Now, verse 6, the water was standing above the mountains. In de 6e vers wo dat zegt dat water weer hecher als de boy. Now, if the water is standing above the mountains, Wanneer de water hecher zijn als de boy, isn't it going to at least flow over into the valleys? wordt het niet wenigstens in de Hallings neerschelen dat water? This is a global flood. This is not a local flood. Dit is een ganz weltweite Überschwemmung, nicht bloß auf eine Plage. Now, the mountains before the flood were much shorter than the mountains you're thinking of today. So de boy van de Bibel, van de Überschwemmung, die wäre viel leer als on de boy wat du denkt is. The mountains were 1.6 kilometers or less. Die wäre in die tijd 1,6 kilometer leer. And the waters covered them, En dat water ging hecher als die. eroded them away. He wat? Eroded. Ja, hij möchte ganz vernichten, ja, dat weg weer. Verses 7 De 7e vers, says the waters go away, de water gaan weg. back to the oceans. En die gaan terug in de meren. Now, I don't know what it says in verse 8, but I'd sure like to know what it says in Psalm 104. Psalm 104, vers 8, waar we checken. 104, verse 8. It flowed from on the top of the mountains and in the valleys, in the place where you established. What you had established. Yeah. Now, verse 7 says that the water goes away.
Yeah, the water goes away from his commandment. Ik wil zeggen, vers 7, Psalm 104, vers 7 zegt, aber von den Schalen bracht das Water sich weich, aus den Rümmeln knallt vielleicht dort plötzlich. Now, verse 8. Der achte Vers. Let me tell you what it says in Hebrew. Laat me mal zeggen wat het in Hebreeuws gezegd. In Hebrew. In Hebreeuws. Hello. Hallo. Oh, hi. Hi. What it says in Hebrew is this. In Hebreeuws zegt het dit. In verse 7, after the water goes away, In vers 7, nadat dat het water weg is, dan the mountains rose up, dan stonden de boy op the valleys sank down en de sluchten die zonken aan. to the place you established for them. En wat er staat, wat du ziet, wo die zullen zijn. Du zegt dat ze, can I read the verse? Ja. Du zegt dat ze dort ran van hoog op de boy en de sluchten naar de plaats den du voor aan bestemd had. But it's really saying the mountains rose up and the valleys sank down. Wat het in Hebreeuws zegt is dat de boy die kropen op, maar die stegen op en de sluchten die gingen af. This is where the mountains of Bolivia came into existence. Dit is waar Bolivia er boy opkomt. Verse 8, this is where all the tall mountains of the world today came into existence. Vers 8, dat is waar al die hoge boy van de wereld entstonden daar. Okay? Okay? So that's because the continents are moving and mountains are being pushed up and valleys are forming. So vers 8 dat is wenn einfach die Landstrecke die bewegen sich, das ist von den Kontinenten und die Bäume kommen ab und die Schluchten kommen rauf. But Psalm 104, Aber Psalm 104, 5 through 9, von 5 bis 9, the sequence of the flood. die Reihenfolge von der Überschwemmung. Then, if we go to Exodus 28 to 11, we've just read that previously. So wenn wir dann noch 2. Mose 20, 8 bis 11 gehen, wir haben das all einmal gelesen. But in your notes, you can also add Exodus 31:17. Aber in den Notas kannst du noch 2. Mose 31, 17 anschreiben. Job chapter 40. Hiob Kapitel 40. God speaks about a dinosaur. Du redet Gott über ein Dinosaurier. Can I explain dinosaur? Weet je alle wat een dinosaurier is? Wer weet dat? Ik wil die heen weten. So, not everybody knows what a dinosaur is. Very big reptile. So, een grote ding. Een grote tier, wat een reptiel is. Zoals een reptiel is, dat zijn alles als een rana, een krokodil, dat zijn reptielen. Crocodile is not a dinosaur. Ja, maar it's a reptile. It's a reptile. Ja, een zeer grote. Dat is een grote tier met een lange hals, een lange tail, met de spitsen door. Dat moet je zijn, ja. In Patagonia, In Patagonia, we have found dinosaurs, toen hebben we een dinosaurus gevonden. something like 36, 37 meters long. Die zijn zo 37 meter lang. Oy, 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 oy. Oei, oei. That's a big dinosaur, a big reptile. Dat is een grote tier, niet zo? But in Job chapter 40, verse 15, Maar in Hiob 40, vers 15, God says he makes this dinosaur, this great reptile, on the same day that he made Adam and Eve. du sagst dat hij heeft dit grote tier denzelfde dag gemaakt als wat hij Adam en Eva gemaakt heeft. Remember that the gap theory or other old views say millions and billions of years without people. Weet je dat de gap theory, deze theorie, die zegt dat de wereld miljoenen jaar is ohne mensen. But if you go to Isaiah 45, Maar wanneer nu Jesaja 45 is, verse 18, vers 18, God says, I did not create the earth to be uninhabited. du sagst Gott, dat ik de wereld niet dat ze niet bewoond zal zijn. He created it to be inhabited. Hij maakt de wereld dat ze zal bewoond zijn. How are we doing so far? Waar over ben nu? You doing good? Ganz goed?
And let's go to Revelation 21, verse 1. We hebben hem onder Openbaring 21 vers 1 komen. It talks about a new heaven and a new earth. Du redet van een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. Now, if the first heaven and earth come into existence, and then the first was destroyed, and a new one was formed by God. So, wanneer du wordt een oude hemel gevormd worden zijn en dan moest twee meer worden, nu een nieuwe hemel opkomt. And then in Revelation, it says there's going to be a new heaven and new earth. Dan zegt het in Openbaring dat er wordt een nieuwe hemel, nieuwe aarde zijn. That would be the third. Dan wordt het al de derde zijn. Niet zo? Want Jan al moet twee meer weer. But Revelation says it's the second. Maar Openbaring zegt dat ze tweede moet. And if that doesn't kill the gap theory, I don't know what does. En wanneer dat Jan Lie van de gap theory niet twee meer kan, dan weet ik niet wat de Bibelvers staat. Was Noah's flood local or global? Wie Noah zijn Überschwemmung plus op een steed, oder wie die op de ganze Welt. Now, in the verses that we have just been talking about, Hier zijn een paar vers wat we groot over geredet hebben. God says, I'm going to destroy them all. Gott sagt, ich will alle Menschen vernichten. And he says, I did destroy them all. Und er sagt, ich habe die alle vernichtet. But if you go to Luke 17, Aber wenn du in Lukas 17 gehst, verses 26 and 27, Vers 26 und 27, the Apostle Luke writes that the flood of Noah destroyed them all, du sagst Apostel von was Lukas geschrieben hat, dass die alle vernichtet hat, alle Menschen. except for the 8 on the ark. Bitte die 8, nicht so, was in der Arche wäre, was im Schab wäre. Clearly, that's a global flood. Ich habe ganz klar sein, dass das eine ganz globale, eine ganze Welt eine Überschwemmung wird. Again, going to 2 Peter chapter 3, Auch wenn wir nur 2. Petrus 3, Vers 3 und 7 gehen. verses 3 through 7. 3 bis 7. Peter uses the Greek word cataclysmically destroyed. Cataclysma. It is catastrophically destroyed. Du brauchst Complete and utter destruction. Du redt Petrus van dit woord in 2 Petrus 3 vers 3 bis 7. Du brauchst Petrus dit woord dat hij op een gewoltje er zegt, verstierende weg twee meer waar de welt. He's talking about the flood of Noah. Hij redt van de tijd van Noah. And the word was cataclysmically destroyed. En dat woord weer, dat weer cataclysme, dat weer einfach sehr graf versteht. This is not a local flood. Dat weer nicht eine lokale Überschwemmung, bloß auf eine steht. If it was local, why not walk away? Wenn das bloß auf eine steht was, dann hat die können bloß wegrennen von dort. If it was local, why build an ark? Wenn das bloß auf eine steht was, dann wo ist dann gerade die Schappe? You know, if a local flood destroys a few thousand animals, well, God will make more. So wenn eine lokale Überschwemmung ein paar Dutzend Tiere wo dort merken, der Gott wird auch mehr Tiere merken. Capybaras reproduce pretty quickly. Capybaras, die vermehren sich ziemlich positiv. And so take a look in Genesis 7, Genesis 9. Kijk mal in 1. Mose 7, 1. Mose 9. God uses the words all, every. Gott braucht wieder das alle, jeder. He doesn't say a few, Er sagt nicht einzige, some. manche. And the rainbow was not a promise from God to people, it was a God promise to the earth. In der Regenboog wir nicht ein Versprechen von Gott für die Menschen, sondern dass wir ein Versprechen für die Erde. And it was a promise to the earth that he would never flood the earth again. Und dass wir ein Versprechen an die Erde, dass er niemals mehr unterstellen lassen. There will be a judgment by fire, Der wird vielleicht durch 4 2 mehr Jahre, but he would never flood the earth as he did in the day of Noah. aber er wird niemals die Erde unterstellen lassen, als Noah seine Deo. But think with me. Aber denk mal mit There have mir. been thousands and thousands of floods over history. Du sind Tausende von Überschwemmungen gewesen in der Geschichte. Noah's flood was global. It was not local. Noah seine Überschwemmung wie nicht so steil, die wir über die ganze Welt, nicht bis auf eine steht. Well, what about point number 5? The gap theory says that God cannot save a remnant. Wort Nummer 5, wo das sagt, dass Gott kann nicht ein Überbleibsel raten.
Well, all life was supposed, according to the gap theory, Zoals jane mensen van de gap theory zeiden, all life was destroyed in Lucifer's flood. all die ganze Welt wir vernicht bei Lucifer seine Überschwemmung. In Genesis 1, verse 2. En dat is in 1 Mose 1 vers 2. The waters of creation, or they say, are the waters of a global flood. Die redt van de globale Überschwemmung. And that God had to start over with Adam and Eve. En God muss fresh anfangen mit Adam und Eva. But God saved 8 on the ark of Noah, Aber Gott hat 8 an der Arche Noahs gerat. 70 in Egypt God- with Joseph. Gott hat 70 in Ägypten gerat. In Exodus 32:10, In 2 Mose 32, 10, God says to Moses, Gott sagte zu Moses, stand back, go wieder weg. I'm going to destroy them all Ich werde ihn alle vernichten. and start over with you. Dan wil ik fresh met die aanvangen. God always saves a remnant. That's the character of God. Gott raadt immer noch eine kleine Gruppe uit. Dat is Gott zijn karakter, wo hij is. And what about number 6? Aber wat is nu met nummer 6? The death of a nefesh organism occurred prior to human sin. Dat de dood van de nefesh wezen, dat passiert eher als de zin van de mensheid doorweer. I mentioned this is the word in Genesis 2:7 when God made Adam's body alive. En dit is dat de vers wo van 1 Mose 2,7 wo Gott het leven in de mensen neemt. This is not going to be easy, but Dit wordt niet zeer leicht nu zijn, it's worthwhile. maar dat is zeer waardevol. Zeer dat waard voor de tijd. There is a difference between biological death Du hast einen Unterschied zwischen dat fleischliche Dood and biblical death. en de biblische dood. There's a difference between physical death and spiritual death. Du hast einen Unterschied zwischen der physischen Dood en de geestliche Dood. Now, what is a nefesh organism? So, wat is een wezen van de Fisch? Well, bacteria do not have nefesh. Bacterias, die haben nicht eine Fisch zum Beispiel. Das sind kleine Bakterien. Insects do not have nefesh. Kleine Kniepertjes haben nicht eine Fisch. Only animals from, for instance, a mouse to a dinosaur and humans have nefesh. Bloß levende Dinge, zoals van de muis aan, beten dinosaurier van al die doodversen, die haben dit wat een Fisch is. Don't put your thoughts into the Bible. Doe niet die gedanken in de Bijbel nemen. The Bible never says that grass dies. De Bijbel zegt niemals dat gras sterven het. It withers, it desiccates, it dries out. Dit dat verwaait, dat verjeet, of dat verdreigt. So, Adam and Eve are in the garden. Adam en Eva is weer im Garten. Here's a blade of grass. Hier weer een blad gras. They step on a blade of grass. En die staupen op dat blad gras nap. This part dries out. Dit poort, dat dreigt uit. God never says it died. Gott zegt niemals dat dat sterft. You and I say it died Du en ik worden vielleicht zeggen dat dat sterft. because we're looking at the biology, We kijken bloos naar dat biologie, is naar dat leven. but it doesn't have nefesh. Maar dat heeft niet een nefesh. So God never says that plants die. So Gott zegt niemals dat planten sterven. Insects. Insectos is kleine knippertjes. Don't you wish Adam and Eve had stepped on the roach? I mean, Wünsche nicht, dass Adam einfach sich mal alle Kukarachas würden abgekleidet haben. Yeah. but they're walking around the Garden of Eden Die wohnen in den Garten Eidenraum and they step on a roach. en die stauben op een kakratsch ab. You and I say it died. Du en ik zei dat het doodgegaan is, dat het gestorven. The Bible doesn't. De Bibel zegt aber nicht. It ceased to exist Dat heeft opgehoord te zijn. because it does not have nefesh. Want dat heeft niet een nefesh. Only, well, I say higher animals, but starting with from a mouse again to the largest animal on earth, Buiten de geratere dieren, van ongeveer van de muis bij geraten, and people en mensen ook, have nefesh. die alle hebben nefesh. And so
don't put human thought onto what the Bible says. Und nicht menschliche Gedanken, do not wat de Bibel zei dit. So I'm trying to separate biological death from biblical death. So ek versuch den biologico dood, biologico is al dat wat van leven komt, den dood te trennen van den dood wat in de Bibel genannt wordt. Let's go to Romans 5:12. We hebben naar Roma 4 vers 12 kunnen. Paul says, Paulus zegt, it was the sin of the first man, Adam, that brought death of a nefesh organism into the universe. dat wir de zin van een, dat wir de zin, should I just read or, no, I can translate. I'd like you to translate and you can read it. Yeah. So Paul says Paulus zegt hoor, that it was through the sin of the first man, Adam, dat de zin van de eerste man Adam, that the death of a nefesh organism came into the universe. dat de dood van de nefesh-wezen komt in deze wereld net. And we'll add verses 14 to 17. En van, wie worden door 1000 naar 14 tot 17 dan. So Romans 5, Roma 4, 12, 12, and 14 through 17. en wie worden vers 12 en dan 14 en wieder met 17 lezen. So, I read it. Zoals durch ein Mensch de zin in de wereld neenkwam en durch de zin de dood, heeft zich de dood over alle mensen gespreid, wil ze alle zinnen. Nu vers 14. Zoals dat ook wir, de dood herrscht van Adam, bet Moses sogar over die nicht krijgt so gesindig hadden als Adam. Hij wir ein afbeeld van den, die door komen zal. Aber met Gott seine Genot, die hij ons schenkt, is dat niet zoals met Adam seine Sinn. Wanneer hij durch einem de Sinn de dood über viele kwam, dann wir Gott seine Genot so viel geraten, dat durch einen Mensch, Jesus Christus, durch Gott seine Genot Vergebung te haben ist. Und mit der Gob ist das nicht so aus mit dort, was durch dem kwam, der du sinnig willst, nur einen Sinn sieht han, kwam durch den einen Sinn, dort gerecht, dort verdammt. Aber nur der andere sieht han, bringt die Friede nur die Reichvorjung für viele Sinnen. Durch Adam seine eine Sinn herrscht der Tod über allem. Aber die sich Gott seine große Genot und Gerechtigkeit schenken lassen, sollen im Leben durch Jesus Christus herrschen. 1 Corinthians 15, 1. Korinther 15. verses 21, 22, and 45. 1. Korinther 15, 22, 21, 21. 1 Corinthians 15, 21, 22, and 45. 1. Korinther 15, 21, 22, danach Lothar 44. Wils der Tod durch ein Mensch gekommen ist, mag dort auch durch einen Mensch kommen, dort der Todes war abstunden. So aus ein Mensch alle Menschen sterben, so kommen auch durch Christus war alle zum Leben. Nun nach 44. So aus dort geschrieben steht, der erste Mensch, Adam, war eine lebendige Seele, und der letzte Adam war Jesus, der lebendig merkt. And if we take a look at James chapter 1, verse 15. Und wenn wir Jakobus Vers 1, Vers 15 noch einmal checken, Jakobus 1, Vers 15, sagt es dit. Wann die Beise las sich erst vorgesagt hat, wird sie geboren, und wenn die Sinn gedonen ist, bringt sie den Tod. It is only through the sin of the first man, Adam, Dat is bloos durch den Sinn von den ersten Mann Adam, that the death of a nefesh organism occurred. dat de dood van een Fischwesen kan passieren. There cannot be millions and billions of years with plants and animals living and dying. Cannot be. Dat kan niet passieren dat miljoenen van jaren de planten en dieren leven ohne dat een Fischwesen sterven. Now I want you to think why this is so important. Nu wil ik mal denken dat u denkt, wenn wat dat zo wichtig is, If you believe in an old earth, old universe, wanneer u erom gelooft dat de wereld oud is, you are destroying the power of the cross. dan merkst u dat kracht van het kruis 2. Now why is that? Wenn wat sind? Well, if you believe that life and death have been going on for millions and millions of years, Wanneer u gelooft dat hier al miljoenen van jaren geweest is, then death is common.
dann würde Tod normal gewesen sein. Human sin is not the cause of it. Dann würde Tod von, dann würde Sinn von dem Menschen nicht der Grund für den Tod sein. If the death of a nefesh organism is not the responsibility of Adam's sin, Wenn der Tod von einem Fleischwesen nicht, Adam sind nicht verantwortlich dafür ist, then the death of the second Adam, dann würde der Tod von dem zweiten Adam, Jesus Christ, was Jesus Christus ist, cannot take it away. dann würde der dort nicht wegnehmen können. Did you hear that? Hast du dort gehört? Highly significant. Das ist sehr wichtig. Those who want to accept an old earth, we need to lovingly correct. Die wird so eine Lehre annehmen, weil von der alten Erde mit ihm in Leib tragweisen. I'm not saying that they do it intentionally. Ich sage doch nicht, dass die dort mit Pflicht tun. Many of them are innocent. Die sind vielleicht nicht belehrt über dort. Many of them have not thought it through. Der Einzige hat dort nicht durchgedacht. Many of them have never had a teacher explain why it's not true. Einzige hat niemand eine Lehre gehabt, während gesagt hat, dass das nicht so ist. But if they accept an old earth, old universe, Aber wenn sie eine alte Welt annehmen, dort die Lehre annehmen, they destroy the power of the cross. dann vernichtet er die Kraft von der Kreuz. If Adam's sin is not the cause of death, Wenn Adam seine Sinn nicht die Ursache für den Tod ist, then the death of Jesus can't take it away. dann kann der Tod von Jesus dort nicht weiter wegnehmen. Can I get an amen? Kann ich einen Amen kriegen? That wasn't strong enough. Da bin ich stark genug. Can I get an amen? Kann ich einen Amen kriegen? Well, I am going to let you go tonight Ik because wil- I want you to elect me. Ich will niet naar huis gaan laten, want ik wil dat je mij gleichen. That's where you want to go? So, dann zijn we aan het Mario. Thank you very much, Dr. Grady. So, Mario, gaan we wieder. Ik wil vooral willen dat we kunnen geld en tijd hier zijn, dat we kunnen ontvangen van jou, oké? En dat we kunnen zoveel als mogelijk durch gedragen naar Mario. We hebben plus 2 jaar. Ik wil ook nog eenmaal zeggen, wenn je denkt dat het wichtig is en dat we hem zien willen en zijn ministerie weer zien willen, dan willen we ook een opfer geven dat dit kan gedragen worden en ook dat dit er is en dat we hem kunnen eren met een opfer. Amen? So, God te zien, habt een schöne Nacht.